Goeie van harte welkom vanuit Weensum bij de livestream van de laatste kwalificatiewedstrijd voor het komende NK. We hebben hier vanmiddag geweest van een heel mooi jeugd-NK. Nou, de perikelen ben al een keer oproemen. Het terrein is nu in omgekeerde volgorde decor van de eerste klas. En de eerste liefster die in actie komt is Hilde van der Wij van Sint-Jabek, lid van de afdeling Weensum. Zij begint mij een, nou wat zuinig eerste sprongje in het anders. Ja, dit kan al wel even een schepje bovenop voor Hilde, maar goed, het is ook de eerste sprong. Op de middelste batten, daar zorgen we Mats Tolsma van Belsum, ook lid van de afdeling Weensum. Nou, die begint ook met een redelijke droegsprong. Maar ja, goed, het is de eerste ronde nog maar. Iedereen maar even natuurlijk het plakje ziekje en de vorm. En dan hoop je dat er een beetje een opbouw in te zien is. Ja. Vooral bij de mixklasse beginnen we nog met Tevers Hopma. En ik zie op de lijst dat er al van de 4 zich 12 aanmeld hadden. Dus dat is een lidsclubje, joh. Maar goed, Tevers is ook net de minste. Dus zul zien of Tevers er alvast wat viewer in deze wedstrijd kan brengen. Nou ja, die had ik nog wel te helpen. Want als hij hier nog een knappe sprongdel zet, dan zou het samen kennen dat hij mij naar de NK-selectie. Ja. Nou, maar dat docht hij nou nog net. Sprong nog net op, nee. En hij is dus degene met de opmerkelijke primeur, de eerste wietsprong van de jongen. Ja. Kunnen wij ons concentreren op de scores bij de Famkes? Want daar staat die Frieske trui te schitteren. Hanneke Westert. Een week alleen was ze hier voor het eerst in haar carrière Friesk kampioen. Maar een netjes afstand. Maar nou Hannes, we gaan ze in Burgum zien. Ja, nee Nederlands record. Dus, centimeter 63. Alleenig Marit van der Wal sprong ooit verder. Dus Hanneke Westert is eigenlijk wel het fenomeen van dit seizoen. Maar meestal springt ze in Weensum net haar beste wedstrijden. Dus ik ben benijd wat bewaren had. Wat zie je dat Ekno insprong is net fantastisch. Dat zult ze zelf ook inmiddels wel weten. Ja. Bij hier in de scores kan je ook iets meer lezen natuurlijk. In Burgum dat veert van zichzelf automatisch. Daar heb je net een heel soort kracht voor nodig wat jonger rennen. Nou, nee. Weensum, dan maak je iets meer zelf van werkje. Ja, die leidt je gewoon even iets beter dan horen. Misschien, aan de andere kant zijn we de vorige week wel Fries kampioen. Dus, Nou ja, goed. Het FK weer de 5e wedstrijd in Weensum. En alle orenvjouwer had ze net won. Nee, klopt. Auke Jan Jellerda van Burgum. Heel goed. Dit is een prachtige sprongje. Ja, dat is een waardige sprong, ja. Daar kunnen ze wel een baltje voor lezen, want ik zie dat ze nog niks voor Mats Delijn hebben. Qua 4e afstand, dus. Nee, en Auke Jan Jellerda, nou ja, dat is wel een van de jongens die het heel goed op dreef is dit seizoen. Alleen nog meestal springt hij zijn eerste afstand in de finale en dan telt het net voor het klassement. Nee. We zijn binnenkort heel benieuwd dat Auke Jan direct al die heeft. En die komt tot. En bij de senioren showen we nou Fijke. 17 meter zone zot. Dat is een keurig gebied. Ja, Fijke Stellenwerf. Meisje hongerin. Degelijke hongerin altijd. Goeie insprong. Maar deze pols is duidelijk te vier. Had misschien nog even het FK in de holle, hoe vier dat toen kon. Maar ja, dan ben je misschien iets fanatieker. De omstandigheden zijn wat oors. Het is natuurlijk midden hoe die. We zijn nu alweer op een jontiert. Maar misschien had het ook wel een oorreden. In ieder geval is deze pols voor hem te vier. En kennen hem op maatje voor zijn tweede sprong. Ja, de meeste klassen dus 2 wierdsprongen, 2 aanmeldingen. En er komt nog 1 man in actie, dat is Alwin Vonk. Ja. Bij de Famkes kunnen we melden dat Hanneke Westert, ondanks een misleraire sprong, voorlopig onder de leiding gaat. Maar dat is 12,68 meter. En Auke Jan Jellerda bij de jongens, die had het baltje even op scherplijn voort. Want die begint met 16,70. Ja, top. En dat is een netjes afstand, hè? Ja.
Rianne Kampen van het Heidenskip. Ja, ik denk dat Ja, jullie het voetbaltje in. dat is inderdaad een stuk beter. Ja, die ook. Ja, en ik denk dat er hier inderdaad vorige week wel mij wil beginnen, zegt je zo'n stand. Want toen Ja. is er nog Santje Roen genoeg gewoon voor de win daar stand. Maar goed, Santje 0-1 hier aan maten, ja. het is weer een naaie wedstrijd. En dan zien we nou hier Jurre de Jong. Ekkertburg maakt het echt een goede sprong, maar hier te scheef. Ja. Met dat een meters verliest. Ja, Jurre de Jong, hier is zijn ultieme sprong in het Heidenskip. Ja. Werd hij tot grote verrassing van iedereen de NFTM-titel pakte. Ja. Maar hij had heel vaak zijn eerste sprong in de finale. En ja, die tellen dan net maar voor het klassement. Nee. Daarin staat er wel keurig in de top 4, hè? Maar nou ja, hij kan hem wel wat meters broeken. Alwin Vonk. Ja, die weet wel wat het is om hier te winnen in Weesem. Want 2 keer bij de jongens, 2 keer bij de junioren. Ja. Dus ja, in het verleden had Weesem hem wel mooie dingen opsmitten. Het is wel een ekkelwentietje alleen. Ik weet niet Ja. of er het nog weet, maar Nee, zoals Skoft senior vanzelf. ja, nee, klopt. Ah, dit lijkt het op zich goed, goeie jongen. En dit Oeh. nee, dit zit er zin jongen. Ja, ik deze pols zit voor Alwin wat te vieren. En misschien had het ook wel een beetje te krijgen met de wien die ze nou van varen had. Dat wil je misschien in je oren een beetje terughindert. Maar in ieder geval een soort weersprong hier bij de mixklasse. Nou, sterker nog, alleen nog maar. 2 aanmeldingen en Ja. een 3 weersprong. Nou, daar hebben we net heel veel van Oeh. maken. Laten we eens maar richten op debatten bij de vrouwen. Ja. Want daar hebben we nog geen enkele weersprong. Nee. En daar is de eerste sprong in Tusken. Toch van Rianne Kempen, 12,86. Ja. En zullen we nou naar Rikst van der Goot. Uit Warkum. Die jongen liep het goed. Maar die Oeh. insprong daar hacket het. Het liep het alsof ze inderdaad te vol naar het zongebed zeggen dat er op een insprong gelijk op frontaal miste. Maar nou, snel vierten. En Gaan wij naar de middelste batten. Eldert Simon Groenhof van het Heidenskip. Staat klaar voor zijn eerste sprong hier in Weesem. Jurre de Jong noteerde 15:30. Is daar voorlopig 2 mei. deze insprong is echt goed. Dan kan hij klimmen, maar echt hij je te vol uit koers. Ja, hij landt bij Ja. de vrouwen voor de batten. Hè? Ja, En dan vrees ik dat er een BS'je Ja, achter zijn naam komt. Een buiten de sector. ik denk net dat is afstand inderdaad mijn nummer. Ja, droeg door de kant helje is een voorwaarde bij het leppen. Maar jocht oergang misschien nog wel Ja. Lieke Vollenburg. Want ja, Safir uit koers, dan keep je er ook niks voor. Nee, soms kun je nog beter gewoon correct de pols net hellen en wie het gaan dan scheef. Want dan leidt het vaak gewoon naar techniek of iets anders. Maar dat hoeft nog net het geval te wijzen dat je wie het gaan. Maar goed, het is wel een nadeel als wie het springt, want die spieren worden gelijk weer en het kwalt nou jongens ook al snel hoor. Dus Ja. de mannen beginnen weer En even de- opnieuw met de warming-up. En de win helpt ook net. Nee, Nou, de eerste battle lijkt even stil. Want er zijn maar 3 deelnemers in de mixklasse. Die hebben alle 3 te wedstrijd gaan. Dus die moet even wachten tot de eerste ronde in de orengroepen ook aanrond is. Nou, in de orengroepen hebben we Oeral 4 sprongen zien. Eldert Simon Groenhof inderdaad boeten de sector. Rikst van der Goort bij de Famkesnies krijgt 10,80 meter. Voorlopig 4e. Maar nou een van de kanshafsters hier, hè? Jelske Terpstra uit Tjom. en een van de smaakmakers op het FK Orne Wieken. Ja, En Jelske had nou een goede sprong en dit Oeh. liep het. Nee, Jelske je ik zwem. nou ja, die had ik een drokke medje gehad, maar die is de hele medje actief geweest. Ik als coach bij het jeugd-NK hier in Weesem. Ja, sommige mensen vinden het lekker eerst de hele beetje coachen of in ieder geval voor jezelf achter de benen en dan de sprong voor jezelf wat visualiseren om het vervolgens jongens zelf uit te voeren. Maar in dit geval ja, had het Jelske nog niks
oplevert. Kan ik energie fretten, want ja, Ja. ze winnen 1 uur begonnen, 11 6 kleer. Nou, Ja. dan is een lange middag dat je er zelf nog matten. Precies. Nou, hier staat de verrassende Fries kampioen, Brent Monsma. Noteerde je verleden week in wezen voor het eerst in zijn leven een officiële Santje meter, Santje 0-0. Ja. En waar je dacht hij, nou ik ben nou Fries kampioen, kijk nou vooruit springen. Sprong er 1,31 meter erbij op. 18,31 is hij naar je PR. Ja, wat een Dus ik zou er net eraan van op het eraan 1 meter springt. Of ben ik nou te Ja, optimistisch? nou, ik denk dat is dan wel wat optimistisch best. We zullen het zien. Ja. Maar ja, hij nog een veertje hier. Nou, dat er in vorm is, dat is in ieder geval duidelijk. Zo sterk En, als Izer en die jongens die zijn zo grillig. Ja, Als die een keer jocht, hoe gaan een keer soms maar een meter verder. ja. Wij toch nog een keer 1831, dan hadden de leiderstrui ik. Maar dat had er nog 4 centimeter nodig. En dan gaat er wij, hè? Dit liep het op zich wel goed. Sjocht dat hij uit koers Ja, gaat. taken bloot en nog wat achter, ja. Nee, die Friese leiderstrui die is er nog steeds om de schouders van Erwin Lefferts. Ja, die voorboetende finale hier op het FK. Ja. Echt verrassend. Ja, precies. Maar die liep in Burgum op het nipperke nog een hege 16 meter sprong. En dat leverde hem in het klassement nog correct 4 centimeter voorsprong op. Ja, dat is wel interessant. Altijd, Dus dat kan je het samen oors worden. Ja. Wilt we sjoggen dat het touw weer mij de pols weer omloeken op dit moment even van het haakje al is. En totdat er totdat een meter even naar de andere kant gegooid wordt. Thijs Vaassen. Ja. Er zit een kliksysteem onder de pols, totdat het touw, als er op spanning komt, er eventueel aan kan klikken. Zodat er dus nooit achter het touw bloot hekje en dus kan knappen. Het nadeel is een beetje als de pols te snel weer omloekst, dat er dus ook eraan knapt. En dan, nou ja, Dan moet ze even gooien. laat je mee naar de andere kant gooien. Emma Klein-Velderman. Oeh, klemt ik naar beneden. Mist ik inderdaad de insprong. En dat is nou de tred al bij de Ja. Pamkes, dus dat is wel opmerkelijk. Nou, het is gelukkig de eerste sprong, dus dan hadden ze nog Ja. 2 kansen om dat te verbeteren. Maar het is wel opvallend. Ja. Brent Bonsma komt dat Er zitten toch een paar duizend mensen minder op het bult. Dus daar hoeven ze net bang van te worden. Ik zal het net lezen, nee. Nee, soms is het, krijgt even de scores of dat het krijgt even een bepaalde stap oors is. Of je bent een Burgum nog wend, werd het iets meer fair. Dat kan misschien ook wel een verschil maken. Of het is gewoon toeval, dat kan zelfs zeggen. We zullen zien, want ze krijgen gelukkig al nog een paar kansen. Ja, dan staat er op de batten te meten Berber de Vries. Komt uit Mantgem, ook lid van de afdeling Weesum. Ja, en Berber, dat is ook zo'n verrassing in die zin dat hij ook in bij de haardprijs in het Heidenskip stier bij de NWM. Ja, Hè? precies. Toen troefden ze toch maar even Hanneke Wester toch? Ja. Dus vlak ze net uit. Nee, snelle klimster. Lange jonge dame. Ja, precies. Dus ken ik lange slagen, meidje vanzelf. Ja, sweep de voort en goed naar voren bij de uitsprong. En nou ja, kan dan verrassend 4 komen. en dan blijft er al komt dat 7 meter 28 naar de eerste sprong. De toon 86 van Marianne Kampenvloed onder leiding. Maar dan krijgen we Berger de Vries van Mantrum. Ik had het idee dat de wien een lietsbitsje zakkert. Ja, de omstandigheden binnen wat dat betreft ideaal. Dan ga je rekbos wat te volle zinnen horen, daar hebben we hier ook geen les van. Als Berber nou los moet laten. Hannes is een beetje zacht in de stream, zeiden de meesten. Dus goed in de microfoon praten, Hannes. Dan hebben we door Hannes Carrion. De man die hier in 2006 als junior de zilveren pols even ophellen. Voor de neus van Bart Helmholt. Goed in de microfoon praten, Hannes. Ja, ik heb mezelf ook net. Misschien is dat het ook wel. Wij gaan naar Martijn Sudersma van Kolmerpomp. Lid van de afdeling Boetenpost. Voor zijn eerste sprong hier in Wezen. Oeh, En die mist de stak volledig. En dan heb ik nog een keer met de voeten. Nee. maar wel droeg. Ja, nou.
Daar is het maar zijn. Daar is het met zijn. Misschien wie clever wie het sprong. Maar het is sprong. Nee, dat weet ik zelf weg. Dit wie net zijn sprong. Je kan meer dan één ding mis. Ja. Nou, ik ken er zelf nog wat een leidje, maar... ja. Daar is het maar zijn. Brengt us bij de laatste dame die in actie komt bij de Famkes. Dat is Sanne Boustra. Voor hem Berber Fries de- kampioen bij de Bij de jeugd. bij de jeugd. Ja, zeker. Haar broerke, Ja. Waard Joert, die is Fries kampioen aan. En die Waard Joert op het NK Twadde. Ja. In het laatste worden er nog een sloenjerk. Klopt dat? Toch Hielke Brouwer. Dit vliegen hier ook Nederlands kampioen weer. Maar toen bij de jonkjes ont zien hier. Zo. En Hielke Brouwer staat hier naast dus. Die is hier mooi blauw. Voor de afdeling Wezen. Ja, fanatieke jongens. Goeie zaak. En die leeft in zijn laatste finale sprong eromheen. Hè? Nou, wat kent Sanne Boustra? Sanne had wel een goeie insprong en dan kan ze klimmen en dan, Oeh. dan komt er nog een heel meter te kwad om de leiding in de wedstrijd door te nemen. Maar dit zal een krap een 12 meter sprong wezen. Goed net? Het weer net echt een uitsprong van. Nee. Ze liet hadden Nee. wat uitzakje. Het ziet kijk tussen een klimslag en een uitsprong in. Maar Ja. even zien waar het stakje zetten wordt. Dan hebben we daar de eerste ronde hoorn bij de Famkes. Zien we nog even naar de Timo van de Knaap. Wat hij doet. En dit liep het Ja. wel heel goed. Alleen nog ga je het Nee. echt naar rechts en moet nou loslaten. Ja, hij pakt dit seizoen al een haardprijs. Ja. Want hij maakt hem een hele hier de prijs van Burgum nemen. Hij Precies. slept een dik persoonlijk Ja. record. Santje 66. Ja, Ja, dat daar is ik spieken. Fries kampioen geweest, hè? Ja. Als het daar die is. Een leuke groep, want de protte verschillende winners. En Ja. alle jongens die door de Santje meter kennen. En qua street is dit een van de interessantste klassen om te volgen in dit seizoen. Ja. Goed teken dat er een mooi protte jeugd aankomt. Ja, Ben en ik van nou hele jonge jongens nog, hè? verschillende categorieën, hè? We Ja. zien nou, of verschillende afdelingen bedoel ik. Erwin Lefferts komt uit voor Boetenpost, die mij nou. En dat Ja, is, en die had dus nog steeds die Friese trui om mijn schouders. Ja. Woon ik de laatste drie klassementswedstrijden, maar ja, dus het zei niks, want Nee. op het FK stond je net in de finale. Nee, klopt. Nou ja, misschien willen daar Joert ook wel revanche opnemen. Ja. En wat ik zei, bij de senioren zien we nog een Minne Smit uit Weensen, maar de rest van de groep is alle jaar heidenskip. Ek daar zag ik nou 2 afmeldingen, waaronder Minne Smit, Oh, inderdaad. En Sietse Bokma en Minne Smit. Hebben we dan, Ze zullen toch wel wat lichte pijntjes hebben en die bieden echt van, ja jongens, het tak een week is het NK in Linschoten en dan worden we fris wezen. ja, maar ja, zo'n Minne, die zou op zich nog wel even wat extra centimeters kunnen pakken voor het klassement bijvoorbeeld. Hè? Dus, Maar in feite had hij dat wel eens in Burgum dienen. ja, En we gaan nog een wedstrijd in het Heidenskip met die jongen. dat is ik zo. Dus als hij nou denkt van even herstellen, revalideren en mandje dan een keer pieken, Dat is ik zo, dan ja. zoek dat begrippen. Ik meen er heel een beetje trouwens in touw jij hier in wezen bij het jeugd NK. Nou, de enige sprong van deze eerste ronde die het u nog te wachten staat is van deze jongeman Erwin Lefferts uit Boetenpost. Ja, die beleefde dit eerst zien trobraak een beetje in de eerste klasniveau. Heel dit wat in die achterrij, maar in één seizoen pikte het op. Verbeterde zo'n keer al zijn PR. Stiert nou op Santje 59 intussen. En had dus net samen die Friese trui om mijn schouders. Maar viel de hitte adem in de nekken van Brent Monsma, van Auke Jan Jilderda en ik van Jurre de Jong. Begint er gelijk met een lange top bovenop een pols, dus Ze wil is tegen. heel wat van plan van Jonne. Ja. Ja, hij zal die goed vallen de eerste sprong. Dan had ze zitten topper hem vast op. Ja. Ja, dus het kan ik een risico wezen, want ja, het maakt ik mij, hè? Ja, klopt. Het is iets zwaarder, het zwiept iets meer. Je moet hem wel onder controle houden en dan is een kwartere stak natuurlijk iets makkelijker. Maar we zullen het zien. Nou, in elk geval op het derde punt. Ja, Maar- voor het derde punt, maar ook daar is mijn zijn. Bij de insprong zakken er wat naar beneden.
En ja, dan is de pols eigenlijk al oer derde punt voordat het begint met klimmen. En dat is een fractie te let. Ja. Je moet er voor het derde punt eigenlijk al 1 of 2 slagen maken. Wil je de pols echt onder controle op het derde punt krijgen. En Nou, dan- als de echte de kampioensprongen waarom helst, van Bart, van Jaco, neem maar op, dan gaan ze voor het derde punt de eerste draaien slagen al die. Ja. En bij de vierde klimmen ze hem stil. En als het aan mij zit, kist dan nog draaien. En soms 4 slagen een meidje. En dan best er ook al. Ja. Maar dan Ah. moet er een protte goed gaan, hè? Ja, klopt. Ja. Nou, de ronde 1 zit erop. Bij het Zandberg voor de seniorenscons Ja. is nog niet gebeurd. Dat leidt er nog lieke mooi voor Lieke toen het strakke vreesde. mat, Ja. Want er is nog net In één ga je kwam. net een heel soort ervan. Waar Oh. weet, slaat tevens op met daar dadelijk een krater in. Maar we zullen Ja. eerst even bij Hilde van der Wij. Ja. Eerste sprong Albert 62. Oeh. Dit leek het net hele volle beter. Ze krijgt toen hier zeker al net een sprong lekker. En nou helpt ze de orenkant ook net. Of helpt ze de orenkant net. Ze krijgt dat Albert 62. Maar daar hek het even wat. Wiels Wiesjoren naar Stevens Hopma. Nou ja, het wachtje is op de eerste droegsprong van deze skans. Stevens meiden onderin. Kan er die gewoon horen. En leek het in een een stok krijgen. Nou, dit beter. is in alle geval leek het al droeg. zo- Ja, Stevens die zet hier de eerste afstand del. En is daar zichtbaar Net tevreden. maar- net tevreden bij. Hij klapte eerst al even en ik denk, nou, hij is er wel tevreden bij, maar vervolgens knikt er van nee. Nou ja, die maat verder springen Santje 84 wilde er wat aan hebben voor zijn klassement. klopt, En ja. dat is net. Dus dan had er nog hier een sprong. Dus tevens maar in één keer beziekje wat verder te komen. Tevens een kwart analyse. Beter omloop. Scheef achter de stok. En verprutsen naar de eerste klimslag. Ja, dat Nou, dat is helder. daar rest het net mij. Wat je straks ook eens van Tevens, heeft nog, of wat kerst de volgende sprong oost van? Nou, ik zal zeggen, sta ik een hele beetje verder. Ik ben meer vertrouwen hebben in mijn insprong. En zo nou en dan gaat het goed. Maar meteen 2 keer achter me ook goed gaan. Ja, want op het FK toen zei hij de laatste paar stappen, dan moet er even terug versnellen. Hier is het gevoel dat het nou wordt geval weer. Ja, ik hier nou een beste onderin op het einde. Maar ik kies zelfs een beetje liedje stappen. Dus ik weet nog hoe het moet. Ik moet vooral in wat rug erop. Dat ik mooi heen, goed mijn controle de stok in kom. Ja. Ik sta er nou een beetje langs. Nou, zet hem op in de volgende sprong. Wils Mats Stolsma intussen te wettergang in zijn tweede ronde sprong bij de jongens. Zorgen wij alvast naar Hanneke Westert. Nog altijd op een tweede plakje met die 1268. Ja. Maar ja, ze weet intussen dat ze wel 4 meter verder kan. Ja, deze sprong zit het je aan, hè? Ja, en dat had ze hier vaak. Ja. Maar we kennen geen punt van ja. Nee, Dus nee, klopt. En was wel vaak Joost, is dat ik al stiet ze nou net, ik al springen ze net z'n 4. Ze springt nog steeds eigenlijk wel krijgt een stukje verder dan de rest, behalve dan dat ze nou op 12 stiet. Maar Ja. 12,68, dus haar basissprong lijkt toch hoger dan een gemiddelde topklasse Famke. nou, even een kwarte tussenstand bij de Famkes. Op 1 leidt er nog steeds Rianne Kampen. Die is nou dadelijk douane de post te zetten met 12,86. Tweede Hanneke Westert 12,68. En derde voorlopig Sanne Boustra met 12,11 meter. En dan zullen we hier naar Fijke. Fijke die redt het net op. En springt dan voor de tweede keer wie het joer. Ja, Ja, we wilden wel een wedstrijd van Meidje, maar ja, hij kende net volle meer van die Meidje. kennen dan net dit, naar de hè? orenkant al lullen. Nee. Dat maakt ze toch echt zelf man. Nou ja, Alwin het... Hij zult net met zijn aan, maar nee. Nou, hopen dat we nou bij de jongens een vervolg krijgen van de eerste sprong van Auke Jan. Sekje zo'n 20. nou, ik kom nog even waarom op die Peterke met Tevens. Want op afstand zit een oud kampioen met de harkje, dat is Bart Hellemalt. Had er nou wat tips voor Tevens? En Tevens hier erover van, ik zie het scheef achter de stok. Nou, zegt Bart, dat kan ik me nog een keer herinneren van een FK. Maar toen was hij Fries kampioen. 2011, 2083, weer toen een Ja. fantastisch PR. Met een acrobatische correctie. Ja,
Maar ja, Safir wie het nou Dat net. had er inderdaad, je wordt vaker die, maar toen Ja. was er mooi hingen. En Toen wist er hem heel mooi nog rug te loeken. Ja. Maar een hele mooie en een uitsprong toen. Hè? ja, Fantastisch zeker. uitsprong wat een erbij. geweldige sprong, ik weet het nog. Goh. En toen kaapte hij de titel voor de neus van Bart Hellemalt bij. Ja. Het is hem 1 keer slagen. Maar dat weer toen wel een hele mooie, inderdaad. Ja. Nou, dat brengt dus bij Rianne Kempen. Nee, eerst de Ja. middelste batten. We zullen eerst naar Auke Jonsjen. De leider bij de jongens, met 16 Sanne Nee, die had hem 10 keer een hele meter vermeten. Want hij komt net in een startderenpunt. Nee. Of hij kwam verkeerd uit aan het einde van het bad, hè? Maar daar wie iets mis. Beide keren, ja inderdaad, hij hekken woord in de snelheid. Maar in ieder geval, wie zijn eerste sprong een stuk beter. Rianne Kampen. De leidster ontnota. En die gaat nou de bocht om. Ja, maakt het hele grote stappen op het laatst. Waardoor ze eigenlijk En dan de trofversnelling wat mist. Alwin Vonk. Iemand die dat Ken echt die wel dan had. droeg door de is kant heen? Alwin- Alwin Vonk. Oeh. Je zou denken dat hij het plakje haast had, maar hij komt echt net voorbij het derde punt. Wil Stevens Hopma toch gewoon 8,25 meter noteerde. Ja. En die had dus van zijn klassement een hele meter won. En dat betekent dat hij in het tussenklassement in elk geval Jan Teren Nauta nou voorbij is. Op plakje 9 in Friesland. Ja, dat En doet dan het goed. ken je misschien nog mee naar het NK in Linschoten Takkenwikken. Dus nou ja, hij had toch wel wat goede zaken in. Ja, zeker. Het zijn alle wedstrijdjes in een wedstrijd die wordt, want ja, het Fries kampioenschap is West. Er komt nog een hele grote titelstrijd. Ja, en daar wil je bij wezen. natuurlijk. Maar daar Ik denk, kan, daar kan de helft van de eerste klas maximaal maar hinnen. De bopperste helft. Dus je moet nou wel zien dat je in die top komt. En daar is nog wel wat verschoning mogelijk. Ek bij de vrouwen zeggen we dat nou een paar dames haar aanmeld hebben. Pieter X. Westra en Femke Rispens. Dat straks. Eerst zeggen we nou dat kleerstiert bij de Famkes Rikst van der Goot. Die had zien dat haar collega Famkes de eerste treien, alle treien te wettergang binnen in deze ronde. En op de middelste batten bij de jongens staat Djurre de Jong met 15:30 nog altijd op het tweede plakje. Ja, en ik denk dat we eerst naar Jurk in de Sjen. En Erwin Leffertsnies krijgt noteerde 15:38. Die is daarmee tweede. Jurk maar de oren in. Oeh, Djurre. Nee, die helpt hem net. In de buurt van het derde punt, maar aan de verkeerde kant. Nee, ook Jan Hilderda in de jongensgroep. 4 uit de vierste nog met die 1670. Wils nou. Rikst van de Goor. En Rikst komt nou wel naar de overkant. Maar Het filmwerk spet het er nog nee, net aan, Hans. nee, het is de insprong werd het nooit uit algemeen even een beetje hapert bij de Famkes. Weens hem FK en weens hem op een doordeweekse zaterdagavond. Ja, Daar zit toch wat verschil in. een door de Voorlopig. weekse zaterdagavond. Ja, dus dat viel het wel eens een keer. Hè? Nou ja. Nee, Jurre de Jong had scheelde weinig gekregen. Hij hier de hand wat udelkoor bij de insprong. Nou, dat was soms ook nog wel eens een keer wat uitmeisje dat je dan krijgt iets meer de pols naar achteren loeken. Maar nou ja, in dit geval Helle de krijgt de derde punt naar. Nou, Nee, het zou corona zijn. Kom maar mooi naast me zitten. Oh ja, zit je al? Geen gratis krijgen. Simon Eldert Groenhof van het Heidenskip. die plakt zijn sticker op de pols. Het punt verder. Tinkt in te springen. Had een setstokje bij hem. Drukt hem nog 20 centimeter op. Net echt 4 vergeleken met Protoorden. Dan ben Nee. gewoon die hebben wel een meter zetstok. Die Ja, hebben een enorme vluchtfase om naar in die stok te komen. ja, die meeste topklassen dat je wel naar de 61. Ja. Plus Jerm lengte Wisse nog. Broekstra op het middenterrein met Germ Terpstra.
Ja, dat zijn haast de jongens die het knallen willen bij de junioren. Ja. Ellet Simon visualiseert de sprong nog even niet een keer. Zodat dat zeker kan er iemand springen. We zullen zien sprong even volgen om te zien of hij nou even de wedstrijd hier kan breken. Ze krijgt boet een sector. Komt om met de honger in. Had de hand nu nog over en een 20-30 centimeter onder het stickertje. Dus hij glieren wat de volgende onderen. Wel wennen dat Famkes Batata, hè? Ja, er is nog, ben nog weinig springers die links afslaan. Ze gaan haast al je naar rechts. Brengt us bij Jeltske Terpstra. Die begang mij een wiertsprong. Ja, die zal nog wel even wat meer snelheden willen. Ja, hing het ook wat bij de insprong. Dit is al beter, maar Het is een verbetering dan meisje krijgt, maar ze zullen net wees maar wijzen. nee. Als het zegt wat ze vorige week die of vorige week hier op het FK, dan nou ja, dan liep het inderdaad nog wat een trainingssprongje, maar ze mist de sprong een beetje bij de insprong, hè? Ja. Nou, 12,16 meter noteren we dan voor Jeltske Terpstra. En daarmee is het toch nog trainen voorlopig. Ja. Want het is 5 centimeter verder als Sanne Boustra. Ja, dat zijn belangrijke centimeters. Het zou kennen als het naar de finale was. Het is wel belangrijk, ja, zeker. Dan kan 1 centimeter gaan aanwijzen, maar... Ja, wij zijn eigenlijk een beetje bedoeld, want we gaan FK-sjoen werd de nummer 8 14 meter sprong. Ja, nee, klopt. Dus dan is dit natuurlijk 400 een maat voorlopig, maar goed. Ja. En natuurlijk al een week in Burgum ook al een topsprong. Dus dan verwacht je Fiona natuurlijk ook heel wat. Maar goed, het is ook nog maar de tweede ronde van de eerste ploeg, zeg maar. Ja. Ja, Eldert Simon Groenhof noteerde 14 meter 23 bij de jongens. Nou, dat is in de tussengestaan goed voor een 5e plak. Dus ik daar leidt het nog aardig iepen voor wat betreft de finalisten. Brent Monsma, 15.07 in zijn eerste sprong. 4e daarmee. En de drompelafstand voor finale is nou die 15 meter 30 van Jurre de Jong. Nou ja, goed, hij sprong in Burgum 3 meter verder. Ja. Dus hij weet dat er het kan, maar ja, let het maar even zien, hè. De nieuwe Frieske jongenskampioen. En dit liep het heel te beter. Dit liep het heel goed. Surres, daar komt er aan. Ja, Hij gaat breek dat en het hij er- valt naar achteren. Ja. Dus ik denk net dat er die 60 zondag voorbij is, ja. nee. Hij gaat te vier uit de richting en En maar Klein Velderman. ja, die maakt het op zich ook een redelijke sprong. Maar ja, die Brent Monsma, hij gaat scheef, smiet hem er zelf een heel eind uit, maar leidt dan eigenlijk horizontaal in het zonbed. Waardoor dat er eigenlijk met zijn jermtakken nog een hele meter naar achteren leidt. En dat, Ja. dat scheelt hem toch. Ja, ze meer het achterste punt, hè. Ja, Dus 16,29, ja, dat scheelt zo die hele meter. dat hier hem inderdaad 16,70 hier moet springen om eerst te wijzen. Of in ieder geval om op gelijke afstand te komen. En ja, hij zit nog nummer 2. Maar dit is op zich wel Een sprong was verder, maar ja, klopt. Ja. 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 En dat is wel leuk, want we hier vroeger altijd een prijs voor het sterkst verbeterde persoonlijke record. En ik denk dat hij dit hier ook zeker kon eens opmaken. Ik kan wel eens even zien. Ken eens een keer zien hoe vol dat dit hier precies vooruitgang is. Toen hij aan dit seizoen begon, toen begon hij met een eerste PR-verbetering naar Ja, hij- 15 meter 28. Hij kwam van 15,34. Ja, dus hij is al 3 meter vooruitgang. Ja, Nou al. ja, ik snij je. Nou, dan doe je wel Dat mee, doet hè? er net vaak met, denk ik, in die seizoen. In dat klassement doe je... Nee, Nee. dat denk ik ook net, nee.
Berber, de Vries. Ze krijgt wierd. Zien dat ze nou voor die insprong goed kan pakken. Ja, en Emma Kleinvelderman, tolve 15. Die komt dus 1 centimeter te kwart voor het reddenplakje. Dan heeft ze wat Berber kan van. Nou is die insprong goed. Oeh, maar nou komt ze net op derde punt. Nee. Wen het. Jammer. Oeh. Nee, 2 wiersprongen, dus Berber die kan onderslag in de redderronde. Ja, en wat kan Martijn Sudersma? Ze krijgt mist er met de hoorn en toen met de voet. Nou, En toen een keer met de voort. had er al alleen de hoorn. Hopen dat het nou beter gaat. De hoorn is in ieder geval goed. Die sprong even wat raar, maar... Hij sprong een heel eind omheen. Ja, hij sprong een beetje onder de zijkant in. Dat, En omheen. En omhoog, dat wel, maar... Maar te Klimmen bot kan er omheen, wel. vrees Ja. ik. Ja. Nou ja, ja, klopt. Ja. En dan loopt hij maar achterover, hè? Hij hier al wat slagen maken, maar... Nee, echt voor hem noteren we een wierdpak. Nou, de laatste alweer. Sanne Boustra. Bij de dames. Ja, bij de jongens krijgen we nog 2. Ja. Timo van der Knaap Timo en en Erwin Erwin. Lefferts. Timo van der Knaap. Nies krijgt te wetter. Erwin Lefferts, maar die 1538 nog altijd op het derde plakje. Ik ga het net opmerken, maar Erwin Lefferts, die had nog zijn leiderstruis die kwijt. Die Brett Monsma, die had nog virtueel in de pocket. Dus hij maakt aan de slag. Ja. Zo, de zaakkunnige dript er weer aan in het publiek. Het zijn alle kenners. Die ene hadden nog meer doelen horen. Dit is hetzelfde ploegje wat Jo Jedden bij het wereldrecord van Hanneke Westert. Oorverdovend. Ze bedoelt verder goed, ja, maar... Nou, hartelijk dank voor deze info. Kunnen wij dus weer focussen op Sanne Boustra. We zullen eerst gaan wat Sanne doet. Sanne komt met onderin en dit liep het de helft beter. Nou, klimmen. Nog een slag Klimmen. en er omheen. Nog klimmen. Tje, dit liep Hè, het hè. erop. De eerste tredje. Dit begint er op te likken. meter. Top, ze pakt die laatste slag en goed erop, hè? Ik heb het Nou. idee dat ze onderwijs nog twijfelen van sector klimmen of Nou, net. dat ging op zich. Timo, die maakt het hier Oeh. de eerste sprong naar links. Dat is echt verrassend, maar ja. Wol droeg. wel droeg, maar daar is het ook mee zijn. Maar Sanne die zet hier een goede sprongdel. Even zien wat er op het score. Tredje 54. Zo, dat begint er op te likken. Tredje meter 54 is de nieuwe leidende afstand bij de Famkes. Dat betekent dat Hanneke Wester nou aanzakken is naar het derde plakje voorlopig met tolve 68. Het tweede is nog Rianne Kampen met tolve 86. Maar Sanne Boustra, die gaat aan de leiding met tredje meter 54 voorlopig. En wij hebben dus krijgt dat Erwin Lefferts nou de leiderstrui even kwijt is. Virtueel dan. Hij maakt natuurlijk nou zijn tweede sprongmeidje. Ja. Je houdt u de kans om even in het klassement te doeken. Het zijn wel eens wat alles digitaal bijhouden. En kennen we dus in het geval van Brent Monsma even opziekje wat zien zo'n de afstand wie in het klassement. En dat vergelijk je met wat hij nou springt. Nou, Brent Monsma hier nog staan in het klassement 1528. Die noteert Joert 1629. Nou ja, dan ben je roem over die 4 centimeter die er nog achter stiert. Dus Erwin Lefferts, ja, nou die had in zijn klassement als zo'n de afstand staan 1605. Ja, dus in verhoudingsgroot hier minder aan. Telt er minder bij als hij een gelijke afstand springt. Maar Nou ja, goed. Als hij gewoon Direct 16 met elementen de springt, dan ja, had het wel. Klopt, zij stak wel. Zo simpel is het wel.
Krijgt nog even de laatste onwijzingen en tips van Heid. Erwin Lefferts. Ja, die wil graag naar het NK in een Friese trui. Jazeker. Maar die had dus huiswerk meegekregen. Nou, hopen dat er... De teller begint voor hem pas te tellen boven de 16 meter fjouwer. En dat had er dit seizoen al een aantal keren dien. Dit liep het Oeh, net goed nee. genoeg. Nee. Dus Just, er zit een knik bij de insprong. Hij hing het even een fractie. Het is geen vloeiende beweging. En dan ben je die snelheid gewoon kwijt. Die kan er net omzetten in de stok. En ja, de mat wat verloor je voor zijn derde sprong. Want dit is bijna een kopie van zijn eerste sprong. Dus er zal iets aan de oren in verloren worden matten om dit probleem op te lossen. Ja, wonderlijk hè. Dan de laatste 3 wedstrijden van het seizoen wie hij onklopbaar. Hij won Ja. alles echt met dikke afstand. En op het FK mist hij de finale. En in Burgenboert en meer haast. Nou, dat had hem nog redelijk hersteld nog. Ja, het is, Maar je wordt, het is er nog net. het is er nog net, nee. Maar het kan eigenlijk in één sprong bij verloren, hè? Precies, ja. Het kan er echt zo bij wezen. Wilt wij nou zorgen dat Tevens had maar zich in ieder geval echt kleermaken voor zijn derde sprong. Ja, en bij de Famkes Hilde van der Wij. Ek die stiert nog maar op een 6e plakje ertussen staan. En die had echt al wedstrijden gewonnen dit seizoen. Dus ja, normaal sprutsen is dit een podiumkandidaat. Sterker nog, ze stiert in het klassement strak tweede achter Hanneke Westert. Dus Ja, eigenlijk heel draait ze goed. een heel goed seizoen. En Tevens Hopma springt ook. Wil ze zorgen dat Tevens in ieder geval een goede sprong maakt. Maar ja, nou ver komt- richting de 18 meter. Dit zal net verder wezen. Het baltje leidt ongeveer op diezelfde hechten. Roende 18 roen. Nou ja, goed, dan had er een heel meterke erbij peuzelen in zijn Ja. klassement. Het is Voorlopig negende bij de senioren in het tussenklassement. Maar hij weet dat er meer in zit hier. Was maar een vrij. Hebben we kwaad. Tevens. Tevens een kwaad analyse. Dit hier we net afpraten, hè? Ik denk eigenlijk je er nog een hele meter omheen, maar wat gaan er mis? Of wat gaan er goed? Wat moest er zelf van? Ja, mijn insprong is beter. En helaas heb ik heel vaak de stok naar links te maaien neem. Ik moet de stok een stukje brugs hebben. Dit is gewoon een knap insprong en dan gaat de stok gewoon de rug. Ja, dus eigenlijk gaan het gewoon goed. 2 keer 18,24, dat is ook wel weer knap. Nee. Meester Marie en mijn voor het klassement. Hij is in ieder geval een hele meter bijpakt. Bist er Jan Teren nou er voorbij. Ja, Maar minder net. nee maar. Had ik eigenlijk houden waaien, hier in Burg ik wel mooi. Dan hier nog 12 even uitrolling. Ja, Maar als men je maar naar het heidenschip, joh. ja, dat denk ik sowieso aan het daar. Nee, ik heb hem al zo nog doen, maar op training gaat het fantastisch en op een wedstrijd krijg ik net. Maar liet ze je nou. Ja, man die maar in 20 meter springen. Top. Nou, Nou, dus Hiltjen, tevens op maar grote plan naar het heidenschip, men je. Dat is het laatste kwalificatiemoment. Wij zoeken naar Mats Stolsma. en dit liep het. Oeh, rondje om mijn stok, nee. maar Mats die Het redt hem net. punt ik net. Nee. nou, Hanneke Westert, de Friese kampioene, steert gewoon op het 4e plak, dus zit nog net in de Nee, finale. dat zou ik wel weer een unicum wijzen, hè? Alles of niks voor Hanneke Straks Westert. ziet ze het zien on. Oeh, en het wordt deze niks. uitsprong, nee. Het wordt niks. Hanneke mist de finale. Goh, dan is de eerste verrassing van de jongen echt een feit. Ja, Hè, ja nou, misschien, beter nou als in Linschoten. zij is het. Misschien is het ook wel even goed, weet je wel? Even terug op aarde. En een Nederlands record, even waarom. Fijke Stellingwerf komt naar Weensum voor 3 weersprongen. Ja. Ja, dat hier ik ooit betaald, Dat denk hier ik. er oors in de Holland, denk ik, ja. Nou, hopen dat dat net voor Alven het geval is, want die had tot nooit een 12 wietsprong staan. Ja.
Ja, alleen nog tevens op, maar had er droeg door de kant helpen. Twee keer 1824 springt. Exact hetzelfde. Ja. Maar dat telt maar één van. Ja. Ja, het kan soms ook wel wijzen dat die jongens hem al op hetzelfde plak gaan. Op een boom zeg maar. En dat er wat hinjen bloot. Want ze komen er al, je krijgt net hoe hen, hè? Nee. Maar goed, dat kan natuurlijk ook gewoon die jongens zelf lezen. Nee, Hanneke Westert, 11,81 meter, bleef hij mij op het vierde plakje hangen en is dus wis uitskekelen hier in Weesum voor de finale. Verrassend. En ook Jan Jilde daar, ja, hier staat met zijn eerste sprong nog steeds op nummer 1, hè? 1670. Daarna een keer wierd. Ja, maar wel riant onderleiding in de jongensgroep. Want de nummer 2 is daar Brent Monsma, 1629. En de te kloppen afstand voor de finale is 1538 van Erwin Lefferts. Ja, ik denk dat er sowieso wel bij zit. Maar het mooiste zou zijn dat er nou inderdaad nog een schepje bovenop kan worden. Want ze krijgt, ziet het er echt net heel raar in. Hè? Dus... Nou, dat zei ik meestal spreekt als in eerste sprong in de finale. Ja, dan pakt ze wel eens een dijtitel mee. Sterker nog, hij hier de meeste dijtitels van alle jongens. Ik geloof een stuk of zo. Maar in het klassement die gewoon treden of vierde. Maar de oren in. En deze is te scheef. Nee. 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 Bloed wel de leider, maar ja, dit zal net lekker veel. De eerste sprong weer nog het beste. Alwin Vonk bij de mixklasse, de senioren. We zullen zien of Alwin naar de andere kant komt. Qua keer op het punt, derde punt en wiert. En dit zit er tjen on. Maakt het draaien meer klimslagen, maar helpt het echt net. En Alwin maakt het eigenlijk draaien dezelfde sprong. Dus bij de Famkes jongen dat Rianne Kemper echt net genoeg springt om de finale. Nou, die staat nog steeds treden, hè? Dat zeg ik wel inderdaad, maar nog. Tol we 86. Daarmee staat ze nog treden inderdaad, ja. Daarmee had ze Hanneke Westert eruit wipt. Ja. Voorlopig. Ja, daar ja. zit me gelijk in. Het kan verkeren, zei Bredero. Nou ja. Ja, aparte wedstrijd zo bij die mixklasse. Inderdaad. Van de... Er staan 4 op papier, daarvan weer 2 aanmeld. En van die treien die wel sprong, had er 2 alleen nog maar zwom. En Theo springt 2 keer 1825. Ja. Nou. Dan ben ik ook benieuwd waar die 1824 nou, maar een foto nemen, want dit zullen we nooit weg, denk ik. Wat denk je, zou die 1824 nog werden voor de finale? Nou, dat zou me wel bot afvallen. Nou, maar we missen ook al 2 springers bij de topklasse. Ja, hè? die winnen alle 8 aanmeld. Maar Sietse Bokma van Warkum had hem aanmeld en Minne Smit hier van Weesum had hem ook aanmeld. Beide zullen toch wat lietse pijntjes hebben naar Burgum nog wat. En die willen geen risico nemen, want die willen beide natuurlijk mee naar het NK. En dan moet je topfit wezen. Ja. Dus even een verplichte rustpauze inlost. En als het samen is, zou het samen kennen dat hij mij kent. Ja? Ik denk het serieus. Want, zo net de eerste keer. Nee. In het begin van het seizoen. Soms is het gewoon dreig springen. De hele wedstrijd rent nog, mag nog een beetje losbreken. Maar goed. Het is natuurlijk voor elke topklasse makkelijk te beletten. Natuurlijk 1824. Ja. Maar juist dan gaat het vaak mis. Heerlijk. Ja. Jurre, de Jong. Sure, dit liep het. Jurre, de Jong. Dit liep het de helder bed. En nou terugklimmen. Nee, dit ex-cave. Ja. Jongen, wat is dat dan jammer, hè? Ja, de richting, ja, ik weet spultje. En Jurre die weet nou dat hij nou al vierde staat, net verder komt. Dus dat hij uitskekel is. Rex van der Goort. Nou. Ik denk dat Rex van der Goort wel richting het derde plakje gaat. Als die verder is, is het over 86. En dat zou Sam maar kennen. Ik moet even zien wat. Op de zin werden, niet dat stokje dels hè. Ja. Hij zal zelf ook even ziekje maken waar het nou precies is, maar. Nee, waarschijnlijk net. Nou, komt er wel dichtbij. Zullen we het dat er even goed?
Tolve 54, inderdaad. Dan rijdt ze het correct net op. Nee. Tolve 86, hier 20 centimeter verder springen, matten. Een opmerkelijke protte 12 meter sprong in die groep. Werd we de laatste tijd 14 meter sprong winnen. Ja. Nee, 12,54, dan ben je gewoon vijfde. Ja. Maar goed, een Jelske Terpstra die dadelijk springen zal, die staat voorlopig zesde. En die rottelt er in de regel geregeld hege viertjes en zelfs 15 meters uit. En die zal ik zien dat Hanneke Westert al uitskekel is. Dus als er ooit een kans wie op een dijtitel, nou, Maar dan dan is... we grutter, ja. Dan wordt die Jordaan Grutter, ja. Maar goed, ze moet er hetzelfde bij in te komen. En bij de jongens maakt het Eldert Simon Groenhoff zich klaar voor zijn sprong. Ze krijgt toen zeggen dat Giel de stikken, maar toen ziet er een hele meter onder of zo met die sprong. We zien dat er nou dat sticket kan pakken en gewoon een goede degelijke insprong kan meidje. Want daar valt en stiert toch zo'n sprong mee. Je zult toch zo op televisie komen. Dus die hebben gezellig de passion in de bosjes. Ja. Maar goed, Simon Eldert Groenhoff. Dit is een betere insprong. Alleen ja, dan zit die stok correct te 4. Hè. Nog gaat er een bo. En ja, dan squoor je de pols iets eronder en dan, dan zit er iets te 4. Ja, zijn wedstrijd zit er hier ook op. Die wijze. Jammer, want dit wie wel een van de betere insprongen. Hè. Brengt us bij de Famkes bij Jelske Terpstra. Nou, En die weet dat op dit stuit 12,80 meter al genoeg is om in de top 3 te komen. precies. Ze krijgt dat 12,16 meter. Wat het Jelske nou? Insprong is beter. Dit leek het heel goed te gaan. Dit leek het heel goed. Dit zit van. Ja, Sjorren. mijn gemak. Een eind uit koers, maar mijn Heel eind uit speelsgemak. En gelukkig voor haar en ik voor u natuurlijk. Ja, Gaat ze mij leuk, naar de finale ging ik vanuit. Want ja, Berber de Vries zou daar nog inspringen kennen. Emma Kleinvelderman mij nog. En Sanne Boustra zit er al in. Want laten we net vergeten dat de leiding der oernaam is. Toch Hilde van der Wij. Met tredje 54. Tweede is nou Sanne Boustra, tredje 54. En 12 meter 97 is op dit stuit tweede plak voor Jelske Terpstra. Ja, Nou. maar is dit zijn nood te redden. Dus dit zijn nood te redden. En er zijn er nog Klein en twee die hadden uitspringen Ja. kennen. Ja. Emma Kleinvelderman en Berber de Vries. Want Sanne Boustra die zit al boven haar, dus die is al finalist. En ze krijgt zeggen de sprong van Brent Monsma. Die lijst zo horizontaal in het zonbed met 16,29. Daarmee staat er eigenlijk nog steeds tweede. Ja, Hij sprong wel hoe de afstand, maar zijn jermtaak en schouder neer. Nou, we gaan zien dat er nou dat er echt hoe het balletje kan gooien. Want dan gaan we richting de zoontje meter. Dat zou mooi wezen. nou ja, goed. Dat je dan in Burgum zorgt dat hij over de 8 springt. Ja. Dan schept dat ik verwachtingen. Daarmee is hij trouwens wel de jongen met het hoogste PR in één klap. Want die andere jongens die halen weer hege centimeters. Maar net Ian is nog ooit over de 18 west. Ontnota. Brent Monsma. Staat klaar. Achter hem Wim Terpstra, bondscoach Vierleppen. Van de Twakamp. Echt succesvol dit hier. Want de Friesen wisten de Hollanders weer eens een keer te pakken. Eerst Brent Monsma. Sterke jonge knaap. Goeie jongen in. En nu is de insprong een soort beter. En dit gaat richting. Ja. Nou, je gaat richting die 16 zo'n. Maar het zal net genoeg wezen. Hij verbetert hem wel. Ik denk het al, ja. Dus hij verstevigt zijn tweede plak. Wat denk je? Ik denk 16 heel of zo. Dat zal nooit alles killen. Wils wij bij de Famkes zorgen dat Emma Kleinvelderman. Ja, Wat dacht Emma Nou. Kleinvelderman? Nou, Ja, die springt je voor Bielske, denk ik. Ik denk dat het verder is als die Tolve zo'n 90. zullen we het dan beleven? Dat Jelske Terpstra ook uit de wedstrijd wip wordt. Nee, Hanneke Westert. Dan wordt het toch nog spannend, hè?
Het niveau gaat bij de famkes gestaag, maar het gaat nog steeds omhoog. Dan moet die Brent Monsma nog meer presteren. Brent Monsma, En Brent Monsma springt nog 60 en 16,57. Dat is een afstand die in mijn geheugen grift zit. Want in 1986 was mijn broerke Witse Gerrit Wijma Frisk kampioen bij de junioren met dit PR5. Dat was aluminium trouwens. Eigenlijk op deze schoenen. Ook op deze batten, zelfde afstand. Nee, dat betekent inderdaad, onze klankbord is er weer actueel. Brent Monsma verbetert hem dus. En rint dus ook uit in het klassement Ja, ten zeker. opzichte van Erwin Lefferts. Dus die Friese trui zit een stukje steviger om zijn schouders. Nou ja, dat zou natuurlijk wel stijl wijzen als je in een Friese trui op het NK verschijnen. Ja. Als Fries kampioen. Wilt wist jongen dat Emma Klein inderdaad 13 meter 21 springt en Emma nou dus de derde positie oorneemt van Jelske Terpstra. Ja, dus Ja. geen Hanneke Westert en geen Jelske Terpstra in de finale in Weesum. Nou, dat hier net een protomeesting voorspeld. Berber kan alleen nog Emma er nog uit springen. Ja. Want Sanne die zit op dit moment op nummer 12. Berber de Vries van Montchem. Van de afdeling Weesum. Voor haar derde sprong. Terwijl wie het sprong en staan achteraan namen. En dit leek het alles. En ik vrees dat het Maar een hattrick wordt. Ja, Maar dan een verkeerde hattrick. helaas. Nou, dan ben daar in ieder geval de finalisten bekend. Ja, we gaan Hilde nou van der even- Wij, 1374, voorlopig eerste. Sanne Boustra, voorlopig tweede. Wilt wij En zo Emma Klein-Velderman derde. En Martijn Sudema die maakt het weer een wietsprong helaas. En had hij mij net een topwedstrijd. De Nee, eerste keer 2 misslagen, de tweede keer wiet en de derde keer wiet. Ze zijn toch vrij volle wietsprongjoer, hè? ja, het is nog net het niveau waar we graag naartoe willen. Maar ik hoop al dat de groep die dadelijk in actie komt, de topklasse vrouwje, de junioren en de topklasse Mali, dat die er wat meer attractieve wedstrijd van mij kennen. Zo wie het springen is net zo moeilijk, dat ken iedereen wel. Maar 4 springen, dat is wat oors. Sanne Boustra bij de Famkes. Nou, weet dus al dat ze finalist is, maar die tredje 54 had dus eigenlijk een bonussprong. Ja. Want ja, als ze nog verder springt, maar ze straks als laatste die finale in. Ja, ik kan nog even zien waar de pols op staan, Mat. Misschien kennen ze nog wat voor het klassement van. Ja, altijd lekker. Ja. Dit is een luxe positie. Ja, en bij de middelste batten der Timo van der Knaap. Een keer Wiert en een keer Tolwe 03 is daar mijn laatste bij de jongens. Maar die zoom de Sanne maar tussen springen kennen. Ja. Die mat oer de 1538 hinnen van Erwin Lefferts. Nou ja, Maar Erwin Lefferts mij daarna nog, dus die had daar echt nog weer invloed op. ik haal Martin de Boel. Sanne Boustra. Sanne Boustra, ken daar nog wat bij op die afstand? Nee. Nee, slag het net. Maar ze weet dat ze naar de finale mee, En dan bij zullen wij tredje naar 54. Timo. En Timo maakt nou wel een hele goede sprong. Oeh. Alhoewel, nee, hij gaat toch te scheef. Nee. Dat is jammer, hè? Nou ja, dat wie wel een jongen die echt een hege centimeter in de bouten had. Ze krijgt dan naar links en dan naar rechts. Dus ja, het rechterpaad is jouw dreig. En daarmee weet eigenlijk Erwin Lefferts dat er gewoon in de finale zit. En had er nou ook nog een sprong extra, hè? En dat is wel lekker, want die had echt zien dat Brent Monsma de voorsprong in het klassement verder uitbouwd had. Maar die mooie 16 meter 50. Ja. Ja, en die had nou dus eigenlijk zelf een centimeter sprong nodig als hij die trui weer omwinnen wil.
Ik weet net recht hoe volle dat Brent precies pakt had in het klassement. Maar Nou, zijn leegste weer 16.04. ja. En daar is er Joet eigenlijk nog net een tak aan. Dus ja, hij doet nooit dan nog niks voor het klassement. Plus, ja, hoe zit het met het vertrouwen, hè? Ik bedoel, hij weer een Skoftie onverslaanbaar. Ja. En in Ian wil dat meer. En wat doet dat met Ian, hè? Kist die knop omzetten? Dat is moeilijk. Ja. Het mooie is dat ik een insprong ken. Maar ja, als het net slagen, dan begint het toch wat te knagen. Ja. In het einde van het seizoen. En dan wil je juist op je best wezen. Nog één sprong in het eerste blok. De famkes zijn klaar. De mixklasse die wil een heel skoft klaar. En de jongens zijn daar om de laatste sprong. Ja, was een keer just in het seizoen is dat eigenlijk de springers gaande wij het seizoen steeds beter worden. Ze beginnen steeds sneller te rennen of ze krijgen meer vertrouwen, ze weten hoe het werkt. En dan moet je je techniek of je onloopslengte bijvoorbeeld ook op aanpassen. En als dat net gebeurt, ja, dan wordt het even net, omdat het eigenlijk te goed gaat. Dat Ja. kan natuurlijk ook. Ja. Ik weet net of dat bij Erwin in ieder geval nooit het geval is. Volgens mij hier de krek 2 net geweldige insprong. Waarvan ik dacht dat het onder een loop lei. Maar Ja, wils wij Arne Galema zeggen, de nieuwe Fries kampioen. Die is alvast de pols aan het klaarzetten. ja, die Maar zullen skeen even achter wachten, hem, maten. daar staat Erwin Leffers, konijnen, in een Friese trui. Daar is je weer snij. En we krijgen wat meldingen dat de microfoon van Hannes Carrion wat zachter staat. Dus misschien kan konijnen dat nog een beetje bijdraaien. Nee, deze sprong. Nou, daar komt Erwin Leffers. Kan Maar die de nog een oren. keer knallen? Erwin Leffers. Kan die nog wat metertjes pakken? Nou, hij komt te kwad. Net genoeg. Nee, die Friese trui, die zal hij de volgende wedstrijd on Inleveren, Brent Monsma aanmatten. Dat wordt nou een spannende strijd Nijwegen. Ja. Want in het heidenskip kan alles alsnog weer op een kop Ja. gezet worden. Dat is de officiële generale voor het NK in Linschoten dit hier. Ja. Op 3 september. En ik daarvan livestream te volgen bij Omroep Friesland. Zaterdagmiddag om 12 uur. Wilst wij ons nou opmaatje voor de volgende groepen. En daar zit eigenlijk gelijk al de regerend Fries kampioen Kleer. Onne Galema. Ja, dan ben je zo'n 30 hier en dan spring je nog een persoonlijk record. Ja, Dan doe je het al wat goed. Ja, dat zei dan niks dat je de kampioen bent, hè? Want de lotting had bepaald dat hij nou toch gewoon als eerste van start moet. ja. Niks laatste man, gewoon eerste. Ja, het is ook net het FK. Nee. De Zultje. Ik ben benieuwd. Dat er nog wat bewaren had van Joert. Gewoon een meiden onderin. Handen een beetje uit elkaar. Dit leek het op zich net fantastisch. De Met de pet pet al. op een wal, die is droeg. Maar aan is wie het. Ja, hier een orenstart voor Egen, denk ik. Inger Haanstra bij de vrouwen. Die Inger maakt het- Haanstra bij de vrouwen. Nou, Nee, jammer. ik uit koers. Inderdaad, commentator Johannes Haanster zei het al, lekker heug in de stok. Dat doet ze inderdaad goed, maar ja, ze maakt wel recht door. Oors verliest ze alle meters. Nou, dus seniorenskons, die had een merkwaardige traditie gebouwd. Want eigenlijk iedereen springt wie het. Uitzondering Theo Hopma voorlopig. 8:24, misschien had hij er genoeg gewoon, hè? Begin het zien. Oh ja. Wat de trend zegt ze trouwens, hè, dan hadden er meer eens genoeg gewoon. Maar gelukkig ben we er nog net. Michiel Silstra, de man van Aron de Wieken. In Burgum. Geweldig op dreef. Ja. Jongetje 61 en jongetje 62. We in Maar de- toch te worden. Maar we in de laatste sprong nog voorbij sprong. Door Rutger Haanstra. Maar het treien topsprong, waarmee dat er menig wedstrijd won zou hebben. Maar Ja. helaas voor Rutger. Maar Michiel Silstra had ik noffelijke herinneringen aanwezen. Want zijn Ja. persoonlijk record van jongetje 81 Had er hier sprong. leefde er hier. Ja, volgens mij had En toen is zijn laatste finale sprong. Wisse treien van de fjouwer won en Michiel de oren. Ja.
Dus hij kent wel. We zullen het zien. Zijn oren insprong is in ieder geval goed. En dit Oeh, ligt dit ziet er al wel mooi uit, heel maar mooi. Escape. helaas, helaas. Uit Het koers. rechte paard is nog dreig. Wils wij zorgen dat Nart Bronsma nou klaar zit op een schons. Ja, Voor zijn eerste sprong. het schaansrecord hier in Weesum staat op namen van Nart Bronsma. Ja. 2019. Het Fries record op het Fries kampioenschap. 21 meter 68. Nog altijd in handen van deze man. Ja, hij hier graag het Aron FK daar weer in de buurt kwam, maar Het wie net naar het Sindai. moesten uiteindelijk in de Oh, nog hij- zilver, hè? Ja, klopt. Ja. Nee, maar hij, op meer dan een meter afstand, dus ja. hij maakt het vaak goede 20 meter sprong. Maar hij rijdt maar bij de vrouwen. Die zit er wel goed in. En dit ligt er heel goed voor Marije. Hoeveel get die oren derde punt of net? Oei. En Nart maakt het direct een hele goede sprong. Zil richting de 1824 van Ik denk Tegen de 1826. Zo dan? 1825. Ja, ik denk een tikje verder. Maar die Marije, ik dacht even, dat get ze maar. Ja, ze willen je graag stilstaan in het midden. Alleen nog, dan hoop je wel dat hij er ook in, hè? Maar die weet wel waar de pols tegen kan. Ja, dat. Maar straks nog een keer samen, dan rjocht. Jongen, Maar jongen. merkwaardig. Dan gaan we zoveel tijd, Hannes. Ja, en dan springen, En dan ze toch weer. springen ze weer tegelijk. We zorgen dat naar het Bronsma tot 18 meter 30 komt en daarmee Nou. de vierste afstand van de dij op nota Dat er zet. tevens wipt. Ja, De tweede droegsprong bij de senioren bestuurt de leiding voor Nart Bronsma 18 meter 30. Wilst Stevian of Erwin Leffert straks bij de jongens nog tot 1587 kwam, zich wel wat verbeteren, maar geen weinstellen. Zullen we nou douwen op maar bij de junioren. ja wie in Burgum ook in goede dwaan. Ja. Zet je een goede eerste sprongdel. En in ieder geval droeg, dat is echt wel lekker. Zeker. Want we vernemen dat het al aardig aankwallt. Vooral dat je wat stilzitten. En het is jongens Goudchuster, dus ik hoop dat ze een beetje trolley hebben in verband met de finale, dat we die nog zien kennen. Nou, we missen in beide categorieën 2 personen. Dus ja, op Nou ja, op een middelste junioren baden net, mag er ook hè. in. Dus die lengte houden we. Wilst Marit van der Waal hakkleer maakt het voor de eerste sprong. De regerend Friesk kampioenen. Marit van der Waal zegt dat ze in Ien een concurrente kregen had voor 4 sprongen. Want Hanneke Wester, het famke van 16, is achter haar in Ien de nummer 12 van Nederland, man. Ja, dat is een mooie ontwikkeling. Dus even zien wat Marit hier doet. Marit begint echt maar een biersprong. Jammer, Wiels we bij de topklasse. Freek Kramers, jongen. Freek had een soort in een aanloop oer en geeft Nee. dan echt wie het. Ja, Nee, Marit van der Waal, notenwetter, maar die had hier wel degelijk het schansrecord delzet verleden week. Hè. Centimeter 87. Zij zelf weer maar 2 keer verder in de hele historie. Dus dat is een monstersprong. Ja. Op een FK. En dat ook nog op een FK, dat scheelde er ook wel eens onder de heren. Maar notenwetter dus. De Eindhovense intussen. Ja, En dat brengt u op de middelste batten bij Peter Faber. de junior uit Aldenhoven. Van de afdeling Griep Sjerk. Nou, die is blij dat er droog blijft. Ja, En die liet het een beetje last van de knibbel te hebben, die landing. Wat nou geen grappen meer hebben zelf. nee.
Nou, hij rent inmiddels alweer gewoon het zon weer uit, dus het zal wel even op mij vallen. En dan zien we dat op de dameskonst Tessa Kramer haar pols clear zet. De vrouw met de snelle onderin. Ik denk En- dat ze van alle vrouwen hier 4 wij de snelste loophaars van het hele veld. En dat had alles te maken met de atletiektraining die ze daar in de buurt van Amersfoort docht. Hij wordt mooi de ooster van Inge Haanstra. Daarna Tessa en Marit mooi finale. In die finale, ja, toen komen ze oorlog Corinne. Tessa eerst van bij de ooster van al voor de finale. Ja, dat is echt een beetje haar euvel. Ze had zo'n allemachtige vlugge loop dat het haar moeite kost om dat hele lichaamsgewicht in die eerste slag omheen te krijgen in de stok. Dat kost een heel soort kracht. En daarom is het moeilijk voor haar om die stok stil te klemmen. Als die eerste slag klopt, Ja. als die goed is, dan kan zij extra over de centimeter. Maar dat is ontnota nog net slagen. Wel een hege 16, dit hier. En daarom had ze net van niks die leiderstrui om haar schouders. Ja, de onderin, nou, dat markeert nog. Nou, dit ziet er net verkeerd uit, hè? Dit ziet er net verkeerd uit, Dit zo. is een mooie start van Tessa. En mijn speelsgemak zat lieken, hè? Ja, Nou, hier is de eerste slag behoorlijk te pakken, vond ik. zeker. Hè, als er nog wat velder is, dan gaat die stok nog langzamer roer. Maar dit is een heerlijk begin Ja, voor Tessa Kramer. Want zij zet hier alles op scherp. Isbrand Galema stapt in Burgermoeders Kongers en dit liep het beter. Oeh, Isbrand, nee. nee. Springt scheef. Komt voor de juniorenbatten te lonen. Ja, dan weet je eigenlijk al dat het na elke dag een boetende sector is. En dan zien wij op Juniors Kongers naar Wisse Broekstra. Nou, 16 meter 6 hè, voor Tessa Kramer. En dat is gewoon een hele keurige afstand Ja. bij de vrouwen. Zeker. Daar winnen je vaak wedstrijden mee. Maar dit telt ik weer voor het klassement. Dus Ja. die rent je weer uit op Marit van der Wal. En ze had leidersrui al, dus ja. Dat is een. Die dit tot is een lekkere. voorlopig hele goede zaken. Nog een Frieske trui. Nou die van Wisse Broekstra. Maar even wachten op een meter van de seniorenskongers. Want die is nou even het god van Isbrand onder het dicht hartje. Ja, Wisse Broekstra, ik voor het eerst Fries kampioen bij de Ja. junioren. En had dit seizoen, laten we dat net vergeten, ik al 4 keer als junior, 4e west als alle senioren. Stilt op dit moment volgens mij in het puntenklassement ook op nummer 3. Hij hier dat zaterdag ook wel dwamelt. We zullen zien hoe vier het er ook komt. Onrin snelheid. Maar hij had een wat wispelturig seizoen, want het is of finale en dan vaak winst. Ja. Of net niet eens in de top 3, zoals wij in Burgum. Ja. Dus het is wat grillig bij deze junior. Hij kan heel vier, maar docht het net constant. Sigrid Bokma. Ik zie het. Ek te wetter. Ik zei Pietje te wetten. Het zei wel dreigend in de stok. Maar het had ik correct net op. Dus dan hierop de Tessa onder leiding Super. En op valm bij de senioren zien we dat Rutger Piersma inmiddels klaar zit. En net Bouke de Jong. Oh. Dus Dan ik zou het ben zomaar kennen benieuwd dat er of nog een Bouke aanmeld is. er ek is of net. Ja, maar dan is Bouke dus aanmeld. We zullen zien. En Rutger dat wie bij de officieel Hoorn. nog net zo. Dit leek het heel goed voor Rutger, maar Nee. hij springt wie het. Dat betekent dat naast Sitse Bokma en Minne Smit ek Bouke de Jong blijkbaar net onwijzig is hier. Hè? En dan hebben we ek in de topklasse maar 4 springers. En na 1 ronde staat tevens nog steeds op nummer 2. Want ja, hij is Er de ben maar enige 2 die de oren kant senior die de andere kant helle had. Ja, Isbrand ek, maar ja, zijn sprong telt net, want die wie moet een sector. Ja. Als er de wel droog hoer is. Ja. Maar je moet wel binnen de sectoren springen, anders dan, anders dan wordt het onveilig, is in ieder geval wordt je afstand net mij telt.
Ik vreeg me even af wat hier aan de hand is, want volgens mij is het IJsbrand nou werperskans. Ik denk het Oorne het is inderdaad. Oorne halen, maar ja, het is een twalling, maar... Ja, het is aardig. Nee, omdat het klassement vermeldt dat IJsbrand wierd sprong, maar die sprong gewoon boven de sector. Dus Ja. ik digitaal, wat er soms even een check overheen. Op de middelste batten zitten wij tussen naar Arend Veenstra van Sterhuizem. Springt voor de afdeling Boetenpost. Wist dit seizoen ook al een wedstrijd te winnen. Maar is bij de juniorengroep, als eerste is junior, de nummer 8 in het klassement. Het niveau lijkt daar heel hoog. Maar ik ga er nooit meemaken dat we na 1 ronde maar 2 droege senioren hebben. Arend Veenstra. Nee. Springt weer. Ik lang net, hè? Lang net, nee. Lang net. Ja, dus maar wel een keer even wachten op die middelste batten, want dat zijn wel. Daar ben wel gewoon 8 jongens en ik gewoon 8 Ja. junioren. Dus daar springen 16 leppers. Wielst op de oorlogskans. Ja, dan mag ze maar een pauze. Want Ja. Nou ja, we zijn al Rutger Haanstra en daarna met Germ en dan beginnen we weer op... in elk geval beide wel nummer 2 attractieve springers. Zeker, Die beide heel fier kennen. Dus Ja. laten we hopen dat ze dat voor u even bewaren hier. Ja, Rutger inderdaad in Burgum oppermachtig in de laatste sprong sprongen nog verder als Michiel Sielstra. Jongetje 94, hè? Dat wie haast 20 meter. Ja. Wilste de nacht van tevoren ik nog kotsend naar het bed zitten hier Ja, ook. ja. Die net fit. Nee. Nou, daar weer niet van te vernemen. Nee. Nou ja, hij vond zelf er net zijn volle kracht in zitten net voor mij, maar in Nou, ieder als je geval- daar een jongetje 94 moet Ja. springen kennen, dan Nou, let dan was ja hoe dat ben hoe je de er wel oorlog- meer in even spuien wel, ja. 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 Ja, deze man die had natuurlijk een heel groot part van het seizoen mist vanwege stage. Ik meende in Ja. Schotland of Ik geloof het, Ierland. Nou ja, hier van beiden 6 weken voor het west, zo'n weken. Kom er waarom en stiet er gewoon weg. Hier van tevoren nog even 2-3 sprongjes dienen van het klassement. En binnen de kortste keren sprongers in klassement vol. Dus van de tweede klas samen naar de eerste klas. En nou gewoon ja, kandidaat voor NK-podium. Ja. Want de Nou ja. Germ Wisse Broekstra en Germ Terpstra en de schier onoverwinnelijke Reinier Overbeek van Holland. Zal hij ongetwijfeld de strijd omgaan Ja, willen. Rutger was er wel bij haar. Dat is leuk. En dat ken ik. Ik Zeker, bedoel, ja. hij had al vaker medailles hellen hè, op grote titelstriden. Lepte in Burgum het Friesk juniorenrecord, 2054. Ja. Ja, waar er wel te worden mee. Want Reinier Overbeek die ik mee, en die springt natuurlijk over de 21. Ja. Ja, dat is Maar hij had nog steeds het Friesk record in handen van de junioren. Rutger Haanstra. Rutger, no meisje onderin. Dit liep het echt enigszins scheef te gaan. Corrigeert het nog verder. redelijk. En Ja, ik dit denk dat hij gewoon hij verder pakt nou is. de leidende positie. Springt verder als het giele baltje. En dat giele baltje is nou de benen van de jongens. Ja, zij is het ook bij, ja. Die 16 zo'n 20 van Ja. Auke en Jan Jelleda. Het blauwe baltje in het zandbed, dat leidt op 1583 van Douwe Abma van de junioren. Rutger Haanstra, nou centimeter 15. Netjes. De eerste centimeter sprong in die groep. Ja. En op die skans. Ja. Dus dat is keurig. Centimeter 15 voor Rutger Haanstra is op dit stuit de eerste juniorensprong en de derde van de hele wedstrijd. Ja. Want er ben met 2 senioren Ja. mijn afstand. De enigste centimeter sprong wat nood eigenlijk. Wonderlijke wedstrijd voorlopig. 18 meter sprong we van 12 van Tevens. Germ Terpstra, ik de hele midje drok de West hier op het jeugd NK. Onder andere Polshouder West. Mij helpen in de organisatie voor zelfs. Ze zijn heel actief hier in Weesum. Ja.
hij hier een mooie clubdel zet. Want ja, dat wisten wij eigenlijk eerst net. Maar het heel lang was dat Weensum net eens een eigen club hier. Dan Nee. weer er een stichting die organiseerde dan het FK. Maar dat was helemaal net een club. Nee. En als nou juist dat op het Oran FK alleen nog al 10 deelnemers meedien op het FK. Dus in principe hier ze op papier in alle klassen goud winnen kunnen. Ja. In dat tweede is- van dat is ik is slagen wel- trouwens. Jongenskampioen, juniorenkampioen. Ja, is fantastisch. We gaan jaren meemaken dat Jimmo Smit de enige Weensum weer dit überhaupt sprong in de eerste klas. Nou, dat is aardig verloren. En er komt ik een bulte jeugd om, een talentvolle jeugd. Ja, je vertelt. Kijk, je wordt weer een Nederlands kampioentje uit Weensum. Ja. Wat zei dus de... Ja, ik zei je hem vertellen dat inderdaad vorige weekend bij dat Vierlab Café en eigenlijk week daar zelf ik nooit van op hechten dat Nee. dat nooit een vereniging West had. Nee, toen net, eerst net. Nee, klopt. Nee. Nou, we zullen zien wat Germ doet. Germ had de pols eigenlijk ten opzichte van de concurrenten relatief dichtbij staan, Ja. maar kan ook griezelig snel klimmen. Is nog wat lichter, hè? Maar hij is daar hier al een kop groeit. Ik denk net dat er een soort lichter is als de rest, ja. Oeh, Hij is nee. zomaar bovenin, maar shirt het zelf wel, ik moet loslitten. En omdat hij die pols echt zo dichtbij had, moet er echt snel genoeg loslitten, want de oren leiden weer op een schons. En dat betekent dat we weer helemaal opnieuw beginnen bij de tweede ronde. Onegalen, maar die zit al weer klaar. Gangster krijgt natuurlijk wierd. En Sil nou wil de orenkant willen hellen, om in ieder geval een afstand deel te zetten voor de finale. Op de middelste batter dadelijk Miguel Sielstra weer. Uit eerst hem, namens de afdeling Drilts. En bij de vrouwje met Inger Haanstra beziekje hartenverbetering. Ja, die staat gewoon tweede, maar alweer 31. Want dat ben de enige twee die droeg door de kant hellen. Eerste der Tessa Kramer, eigenlijk de enige die naar behoren lept had. Ja, Tessa maar die maakt een goeie 16.06, dat Zeker. weer prima. Maar we wachten eigenlijk nog even een beetje op het vuurwerk van de rest, want dat houdt nog net hoor. Anneke Allema, ja, hij had de Frieske truiwer oernaam van zijn broer Isbrand. Want laten we net vergeten, in Weensum won hij toch echt weer even met een Ja. dikke 20 meter sprong. Dus die toont aan dat zijn vorm wel goed zit. 21, hè? Ja, maar in Burgum hier er In Burgum, ja, 2060. 2060, ja, inderdaad, zijn derde afstand. Maar dat weer genoeg om de trui weer uit te nemen Ja. van Isbrand. Nou, ik denk dat bij de Famkes toch eerst gaat Inger Haanstra. Haanstra, inderdaad. Meidongeren, dit liep het op zich wel goed. Gaat ze recht? Nee, ze gaat Nee. weer scheef, weer naar links. En nu gaat ze weer, ze krijgt gang ze wol naar de andere kant. goed, Maar ja, het is dat weer die alweer 31, dus daar ben ik Ja. net fleurig van. Nou, Anneke Allema. Het spoor maar de recht. De oren is goed, de sprong ek. Dit liep het al een stuk beter en gaat dan redelijk scheef. Gaat er boeten de sector of net? Dat is de vraag. Want 1824 denk ik. en dit is minder dan Stevens inderdaad. Ik denk dat het inderdaad nog zit er ek om. En met stip in de finale dus. Ja. Voorlopig. Het spant er wat dom. Het is misschien ook nog wel correct. Een aparte wedstrijd. Ja. Nee. Is net een tevreden. kapsprong. Nee, iets te vier uit Gang koers. te rap. Nou, de meter kan het God net eens vinden. Dat is Nee. meestal net gunstig, want dan gaat de stok vaak naar achteren. Ja, hij denkt, ja, we maken een model zetten. Ja, wat servus. Wat is het? Het TC die komt erbij, die prikt hem er in één keer in. Nou, dan gaat er wat hoor. Wat soort worden? 28, 15? Ja, zoiets. Ik denk dat Denk Miguel net verder even wachten moet, want ja, die stok om te meten van Arne staat nog in het zandbed een beetje skeen voor zijn skans. Dus die moet even geduld oefenen. 1822. Toch nog, Ja. toch nog. Maar wel Krijg- minder dan Stevens, hè? Minder dan Stevens. Stevens zit nog steeds op nummer 2. 1822, 1824 en 1830. Ja. Dat zijn de drie finalisten op dit stuit bij de senioren. Nou, Naart vond ik op zich kreeg net een rare sprongmeidje. Dus laten we hopen dat hij nou even dik over de lijn gaat van een jongetje meter. Eerst Miguel Sielstra. Mijn jongen. Degelijke tros. Dit ziet er beter uit. Dit ben een goede klimslagen. Dit ziet er beter uit. Ja. Ja. Dit liep erop. Ja, ja.
Vier wij de eerste voorlopig op die middelste batten. Dus roem oer die Santje Vifje van Rutger Haanstra. Dan begint het erop te likken. Orne staat hier even naast Finalist, 1822. Ja, zo. Eerder wel finale. Er zijn 3 senioren droeg tot nota en dat is de treden. Oh, zo. Nou, het met alleen Ruchter. Ja, ik voel me goed, maar nou ja, prima. Het liep eerst wel aardig, maar ook nog wat uit koersen blijft. Hè? Ja, ik draai de vet al wat vet. Dus, ja. Als nemen we die rechterpoot en met de tros waaien en dan gaan we het rechter spoor pakken. Is je wel eens vaker draaien, hè? Oh ja. Hij staat op zich ook goed lijken. Zullen we dit even zeggen. Marije Rijtsma, komt ze mooi in. Marije, ja, die ziet er correct in hoor. Oeh, daar gaat ze weg. Maar Daar gaat ze weg. Oh. Daar gaat ze weg. Dat is beter, maar die eerste sprong, dat zie je het in hè? Oh, die rug gewoon weer. Dan hier is de concurrent van Tessa West. Maar deze kind is een goed broek, hè? Nou, ze is in goede vorm. Nou, Santje 22 kunnen we nog noteren voor Michiel Sielstra. Daarmee mijn stip op 1 bij de junioren. Nart, die zet hier een boetende sector, denk ik wel. In ieder geval net Zilder omspannen. 4 genoeg. Nou, dit zal net boetende sector wezen, maar in ieder geval droeg. Maar net verder als in 1830 die er al steen had. Nou, Marije Rijsma keurig, hè? 14 meter 23. Nou, dat ben Ja, ons dan, daar ben we meer Daar aan ligt gewend. het op, ja. Dat gaat de goede kant uit. Mijn stip op het tweede plak. En zij zet dus Marit van der Wal en Sigrid Bokma ontwerk. Want die matten gaan nog plaatsen voor die finale. Oh ja. Ja, dan hebben we 3 man op papier voor de seniorenfinale. Maar dan jaren we dat tevens op, maar dan hoest dat mat. Die mag de bijna brengen. Dan ben je er Jij nog denkt 12 nou hoor. dat we nou bij de senioren maar 3 finale plakken gaan? Nou ja. Omdat we minder aantal springers gaan natuurlijk. En omdat tevens op, maar waarschijnlijk al een hoes is. Het wordt een, Wij zo, nee, Douwe Abma. de Bij de Money Farm. junioren. Hoe liep het dit? Dit liep het wel heel goed voor Oeh, Douwe. Maar serieus? zit er jocht of net? Nou, Nee. het zit het hier nog voor Douwe, hè? Wil Snart nog tot 1684 komt, nou ja, daar had er niks aan. En dan Marit van der Wal zegt dat Tessa inderdaad, ze krijgt hoe de 16 meter gang en zult dat nou natuurlijk zelf ook wollen. Ze schudt er het blauwe baltje om en bij het lijntje lezen. Wilsnaert Brandsma noteerde 16,85 meter. Daarmee dus voorlopig op het tweede plak staat in de Nee, Nart, topklasse. Nart zit nog eerst. Nee, 1822 van Arne Galema. Computer is weer in de war. Marit van der Wal. Ken die naar die finale dan? Nou, Nee. dat we in 2 misslagen Maar het- achter elkaar. Maak het een misslag. Oh ja, 1830 had hier er al. Ja, Ja. Nart zit nog op in. Ja, klopt. Klopt helemaal. Freek Ramers, krijgt wie het? Zie wat hier nou in zijn tweede sprong. Nou ja, ik een jongen die vrij gemakkelijk toch hegen jongetjes en 20 meter springen ken. Ja, klopt. Nou, ja. dat zou je het dan helemaal een makje willen hadden. Maar doch het maar even, hè? Oeh. Nee. Freek, show dat bij de oren en al, die denkt nee, dit wordt hem net. Let maar. Zullen we dan echt een minne-generaal en neder gaan voor een goed NK? Wat denk je anders? Nou, het kan ik nog eens wijzen dat gewoon naar Weensum en Aron een week in Burg, omdat dat gewoon de algemene focus wat minder is of zo. Want het is juist dat in ontmoet daar in alle sprong dat iedereen even, ja, dat de scherpte er even wat aan is. Ja. Laten we het daarop houden. Ik ken natuurlijk ook net elke wedstrijd top wezen, maar het Nee. niveau mij nou wel een beetje omhoog inderdaad. En we zijn nu 1360, nou daar steen je op dit moment in de topklasse in de finale. Maar nou, Ja. Douwe Abma trouwens bij de junioren 1546 voorlopig wel treden. Ja. En Peter Faber, die mij beziekje Peter Faber, mij de honger in. om daar overheen te komen. Oeh, die zak het weer een ei, hè? Nee. Ja.
Nee, had dit hier echt wat minder wedstrijden sprong, ik mijn stageperikelen meende ik. En dan mis je toch wat ritme op een of andere manier. Ja. Ja. Dus joh, Tessa die de pols al wel klaar zet. En IJsbrand. Nou, in ieder geval twee mooie sprongen om even naar te zien. Hopelijk laat ze nog een beetje om en om springen. Tessa springt nou mijn top. Volgens mij hier, ze krijgt de toppen nog net op. Dus ze had... ze is wat van plan. Nou ja, hij zal die stilstaan blijven. En hij zit Ja. er net op. Dan haast Piet. Kijk wat zij zweer er nog ook weer net. Dus nee, hij. beter mij verlegen dan omverlegen. Precies. En het dan krijgt ze makkelijk. Het zei er makkelijk uit. Ja, Voor mij is al 4 of 5 klimslagen. maar het hier de maximale top erop, hè, met Ja. de FK. Oh, we zien eerst naar IJsbrand. Goeie loop in sprong. En Nou, dit dit liep ligt het beter. beter. Dit Dit ligt liep het beter voor volle IJsbrand. beter. Gaat het al richting een jongetje meter? Ja, ja. Ja, Hey. eindelijk gaan we over die 20 meter grens heen. Ja. 20, ja, het zal erom spannen, maar in ieder geval... Denk ik. Al is een eigen jongetje, wat denkst? en IJsbrand. We zullen nog heel even naar Tessa. Tessa gaat wie het. IJsbrand. Dit ligt het. Bevrijding, wie een bevrijding. Dat is afval minder sprongen. Ja, Burgum stapt dus door de schongers heen. Nou, het vertrouwen we hebben om. Dit wie een goede insprong. Jongetje meter 80. Oké, nee, Leiden shirt weer aan hem omvallen. De laatste wedstrijd met hem hebben. Ja. Maar Burgermoeders kans inderdaad. Dus het weer nog wat voorzichtig de eerste sprong. Maar ik dacht, gewoon er niet tegen. Hartstikke. En dan maar nog een keer, hè? Ja, zit hem op het in. Nou. Daarmee is het niveau gelijk weer even een stukje omhoog gegaan. Een jongetje meter 80. Opluchting, zei de IJsbrand. Nou, dat had er gelijk om. Een jongetje 80 is 4 uit de fieste van deze wedstrijd, Joert. Ja. En die 20 meter komt dan starig gewoon toch in beeld. Waar weet nou al, want Wisse Broekstra die springt bij de junioren. En Wisse. En die krijgt kent dat wie ook. het. En Maar deze nou net. sprong, je denkt wie het. Ja. En dan, ja, Nee, dan... reden ben ik bilsjes. eruit. Maak het wat hoogste bomke van de Jonne, maar ja, daar heb je niks aan. Die punten tellen net mij voor het klassement. Nee. Nee, dan hebben we nog 3 junioren te gaan. En nog 1 dame. Te weten Sigrid Bokma. En Sigrid Bokma ging de eerste keer te wetter. En zit dus nog net in de top 3. Dus nog geen finale. Nee. IJsbrand die sjocht het spel nog even waarom. Want ja, als je een livestream hebt en een telefoon, dan kun je alles volgen. En dus ook waarom zien. Maar zijn trainer. Wat markeren erom, wat kan beter. Ja, Rutger Piersma. Rutger, nou, ze hebben zien dat Rutger nou... Die had je ook wel eens 20 meter sprong. Die had ik was ook een betere wedstrijd om, ja. Levertje. Zeg, de eerste sprong net raar uit, maar hij moet worden jocht. Die loopie-sprong is goed en dit liep het heel goed te geven voor Rutger. Get nou het een keer naar recht aan de andere kant. Ja, dit zult Het is onder net de jocht. beide 1830 wijzen. Nou, ik hoop dat het binnen de sector is. Ja, dat is van Want het is een eind uit koers. Pietje dreig te zien. Ik hoop van Rutger dat dit nog binnen de sector valt. Want oors is alles Ja. voor niks. Nou, Sigrid Bokma. Sigrid Oeh. Bokma, get die wel. Ja, die get er. Nou, die zet in elk geval Ja. een afstand del. En dan ben je in feite al finalist bij die vrouw. Ja. Want de nummer 3 is die op Alve 31 van Inger Haanstra. Nou, daar is in elk geval Roemoe heen. Hè. En Maar- Rutger Haanstra is even zien. Ja, 18 meter 14. Nou, Nou, maar je er net verder dan Stevens, maar ja, goed. je bent wierd of je springt 18 meter. Daar Ja. komt het elk op del. Alleen nog IJsbrand springt wat verder. IJsbrand springt nog wat verder inderdaad. En, nou, ziet hoog genoeg, maar ja, je maakt er joch in. Zij is... Dat jij ook met spultje.
krijgen we op de middelste batten nog Arend Veenstra, Rutger Haanstra en Germ Terpstra. En dan beginnen we al om de derde en laatste ronde hier in Weesum voordat de finales uiteen zetten. Arend Veenstra krijgt nog even wat onwijzingen van Steven Jan. Hij zet Loek hem gelijk aan als hem haast. En de honger in. Shut naar het plak waar erin springen wil. Lietse dribbel en dit liep het heel goed voor Arend Veenstra. Get er nog jocht? Nee. Hij draait er eigenlijk bij de insprong een beetje nice. En op het moment dat Stinks hij get, dan draait hij de andere kant uit. En ja, dan slaat er uiteindelijk helemaal naar jocht zo. En dat is jammer, want ja, hij zit samen omhoog, hè? Hij zit samen op hechten. En ja, hij de eerste sprong weer wierd. En deze is boeten de sector. Dus daarmee had er eigenlijk nog geen papier op, of geen afstand op papier. Nee, en de drie ging weer de wal, want ja, daar is de drompel ek maar 1583 voor finale. En eigenlijk alle jongens die hier in de seniorengroep in actie komen, kennen dat mij redelijk gemak helje normaal sprutsen. Hoe ze net echt heel volle voor de douane. Rutger Haanstra. Nou ja, Sontje 15 is zijn eerste sprong. Dat weer de eerste nog maar. Kan het dus rustig opbouwen. Ja. In Burgum leert er traaien seizoensbeste prestaties achter Gosjen. Rutger? 894, 9 en toen 994. Ja, echt een mooie opbouw, ja. Een fantastische opbouw. Dus ik zei al tegen hem, is nou een keer springen wil zeker. Ja, wel zei hij. Maar ja, ik mocht maar 5 keer. Maar ja, die broekt dit natuurlijk om nog even lekker bij te tanken. Ja. Wat achterstand in te helpen. En op deze manier is hij een absolute kandidaat voor eremetaal op het NK, hè? Zeker. Ze gaan inmiddels alle trainingspakken om met eronder nog een trui. Dat jouwt wel on dat het inmiddels wel wat kouder wordt inderdaad. Ja, ze mij beus de stoelverwarming ook wel gaan stonden. Klaar worden. Die zit er de klapper in. Koud konijnen. Nou, je had het beeld nog mooi steady, dus dat is een goed teken. Rutger Haanstra, volle concentratie. Technisch heel mooi, Lepper altijd steady. Eigenlijk de insprong altijd goed. Dit liep het echt En beter. Ja, dit gaat al richting de daar komt er weer on. Wat is deze jongen in vorm, hè? Ja. En het lijkt het zo makkelijk, hè, dat hij het doet. Jong, maar dat is met alles wat moeilijk is. Als het goed doet, dan liep het makkelijk. Hij had zo'n constante loop insprong. Ja. Daar kan hij op vertrouwen en dan komt het op Del net de vleug hoog in. En dit wil weer een stuk beter als zijn eerste. Ja, het baltje lei op Santje 15. Nou ja, dit gaat nou de Santje een hele meter, denk ik. Meter tredje. Sorry? 9 meter tredje, Jerk. Dat klopt. Dat is 12 meter verder. Daarmee springt er op dit moment de tweede beste afstand van de wedstrijd. Alleen nog Isbrand Galema sprong nog verder met 9 meter 80. Nou, wat dit de opbouw is, Santje 15, jongetje 13, dan wil ik die trainer nog eens even zien. Hij pakte natuurlijk in het klassement nog ook mooi wat meters bij. Hij scoort enorm. Precies, schroon. Nou, er zit nog een lege Santje nevens mij. Of zelfs een hege 16. Maar die maakt het een klapper, Joort. Ja, top. Die piekt op het goede moment. En dan ben we weer aan de laatste sprongen van de tweede ronde. Germ Terpstra. Ze krijgt wierd. Toen helde de derde punt net. Hij zet hem nog iets dichterbij. Net een heel soort voor, maar hij krijgt ook onder bij de 8,5. Of hij zult, denk ik, maar iets sneller rennen. Maar ja, mij. En wie het pakt, dan wordt alles wat reger. Dus we gaan het zien. Netjes van jongen. Ja, heel netjes.
Germ Terpstra. Maar achter hem de coach en zijn heid Wim Terpstra. Ja, normaal sprutsen is hij ook altijd kandidaat voor de finale, minimaal. Wint ik wedstrijden. Zijn persoonlijke record leidt ik al roem boven die jongetje meter. Ja. Dus hij kent dit ek. Hij had in ieder geval een mooie afstand om net aan te springen. Een jongetje met een tretje. Het baltje leidt mooi een meter door de lijn. Een mooi richtpunt, hè? Ja. De Benelliepers die springen erop. Ja. Ze kwamen correct net door het derde punt. Ziet er al heel bij. Maar hij mat wel oer. Hij mat een beetje sneller wezen. En nou lijkt het op zich wel goed te gaan, maar hij gaat te scheef. Klimt de pols wel uit. Ja, ontklimmen leidt het net. Nee. Dat kennen we wel, maar ja, hij maakt rjocht, die Ja. stok. En daar had er nog één kans voor. Ja, want hier doet er niks mee qua afstand. Hè. Deze wordt wel opmeten, maar is boeten sector. Ben ik al bang voor. En dan beginnen we dus met de derde en laatste voorronde sprong van Arne Galema dadelijk. Zit op dit moment treden nog met 18-22. Ja, eigenlijk vierde, want Theo was ook maar weer vierde. Ja. Maar zij krijgt dus het vielde goed. Rechtervoet nog iets meer terugzwaaien. Ja, en hij moet natuurlijk wel rekening houden met zijn broer Isbrand, want die kent die leiderstrui wel eens van hem oppakken. Ja, klopt. Ja. Ze krijgt toen zwaaien met zijn rechtervoet wat de mintro werd er eigenlijk naar rechts gang. Nou, zien of we de focus daar nou op kan houden. Het licht zit op green. Volop concentratie. Wat onder dat. De onderin. Loop is vaak goed. Loop is goed. Insprong. En nou, Kan er een mooi derde punt Hij krijgen. Dat krijgt lijkt het hem wel. erover. Nee, Springt verder dan die 18-22, maar dat wel. draait weer wat naar rechts. Heuper een beetje jong in ieder geval. Inger En Haanstra. springt Inger weer. Haanstra. Ja, dit lijkt een verbetering. Ze krijgt 2 keer wierd volgens mij. Of 1 keer alwe 31 en 1 keer wierd. Beide keren naar links en gaat nou voor recht hoor. Nou ja, ze maakt oor die tredje fjouwere zand beginnen van Sigrid Bokma. Dat rijdt zie je denk ik nog net Dat maar. kan wel eens krap worden. Het spant erom denk ik. Dat kan wel eens krap worden. Voor Inger Haanstra. Zocht ik net heel blied. Dus ik denk dat ze wel viel van dit kan wel eens te min wezen. We zullen zien wat er op het scorebord komt. Dat meest dan net. Daar staat tredje fjouwere zand. Ja, maar er zit nog. Maar die is nog van nummer Sigrid. 144, Ja, dus die dat is van nog Sigrid Bokma. Een orden. Dat is de te klappen afstand van Sigrid Bokma. Nou, eerst Michiel Sielstra. Komt hier weer om, lange klappen, maar... Jed recht, maar daar is het ook mee zijn. Wilst Inger tot 13:51 komt. Dat is te min. Dat is te min, inderdaad. En Orne Galema die verbetert hem wel met 18-98. Krijgt je een jongetje meter. En zit hij mij op nummer 2 achter broer Isbrand. Ja, ik weet net of er daar wat aan had voor zijn klassement. Ik heb wel even checken. Het klassement bestaat uit de optelsom van de 100 beste wedstrijden. En Arne hier als 100 afstand 29 staan, dus Ja. die wint je niks mee. Nee, Isbrand hier als 100 afstand 06 en die springt hier 80. Pakt dus 74 centimeter. ja, Maar dan is hij is is hem nog net voorbij. Nee, Wilst Isbrand zijn 12e afstand. Dus die voor na je weekend dan voor hem. Een jongetje 12 is. Dus dat is ook dan een legen. Maar goed, Isbrand Nou ja, mij jij nog een keer. klopt. En Ja. ben je in het Heidenskip. Dus die strijd pas naar deze die is in volle gang. meer sissen. Ja. En Naart en Marije rijdt maar steen kleer. Nou, Ja, Marije Rijtsma die had de farm goed te pakken. staat gewoon strak worden maar die 1423. Ja. En, Dus wat, eigenlijk en wat dat die eerste Ja. Nou, leven zien wat ze nou doet. Oeh, Dit staat is staat een er best wel. stellen. Oh, wat zonde. Wat Nee, zonde. nou springt ze weer. Die maken er wel een Ja. mooie spannende wedstrijd Ja, van. ja. Die zieken de Greens wel echt op. Nart Brandsma.
Nou, zien we wat naar doet. Onren insprong is nee. dreig. Dus zelfs de laatste stappen. Hij moest iets te volle strekken. Waardoor dat de versnellingen wat uitwieën. En waardoor het er eigenlijk een beetje tjennenstok omspringt. En in plaats van dat er hem echt omvalt. En dan, ja, dan is het Ja, stiert jammer voor Naert. Maar dan stiert voorlopig gewoon te redden. stiert er nog steeds naar 38 te redden. Ja. Ja, en dan maakt En het, daarmee is hij zeer waarschijnlijk wel finalist. Maar als het inderdaad zo is dat er maar 3 finalisten binnen, nou, dan wordt het nog spannend. dan ben er nog wel een paar hier omheen kennen. Ja. nog net klaar. Dus ja, dat is het mee. Dus de vraag, je ziet het mooi of net? Dat is de vraag. Ik denk dat het is verloren. Dan zien we Douwe Abma. Die ze correct tot 46 kwam. En misschien een Douwe no. Ja, dit liep het er beter op. Oeh. Dit liep het heel goed voor Douwe. Dit is Die gaat mooi. hier, richting de 18 meter. Ja, knappe sprong, Hele hè? goede sprong. En Douwe, de farm groeit. Dit liep het erop. Ik denk dat dit Zeker. de 4 afstand van de Jon is. Hij wie al twadden, maar nee, treden weer, maar nou ja, 1583, maar daar gaat er roem moe heen, hè? Ja, Michiel Sielstra hier Santje 22 in zijn tweede sprong. Klopt. Maar komt nou correct net voorbij die afstand inderdaad. Santje zo'n 64 centimeter verschil. Maar wel mijn stip omheen en Ja. nou strak op treden. Ja, klopt. Ja, dit wordt dreigend te beleppen voor de rest. Maar goed, een Wisse Broekstra zit er nog net in. Nee. Arend Veenstra had een PR wat heger leidt. Ja. Germ Terpstra zit er nog net in. Dat is Ja, al ja. ja. Ja, dat wordt nog Het is heel ook een leuke spannend, groep, inderdaad. Hannes, Ja, die zeker. Het is juniorengroep. een hele leuke groep. Wil ze zorgen dat Marit inderdaad Ekka-polskleer had. En dit is hardtreddensprong Ek. En ze had dat nota nog helemaal niks op papier staan. 2 keer weer het sprong. Ja, dus ze zal verder maken als de 13-24 van Sigrid Bokma. En ik ben benieuwd waar het eerst gaat, want haar clubgenoot Freya Kramer staat bij de topklasseskleer. En ook die Ik denk dat... staat nog net bij de besten. Nee. De camera zit op Marit. Dus laten we daar eerst even een scan. Daar gaat Marit. Ik denk dat ze Ja, weer had- hartstikke leuk gaan. ze Ja, had ze gaan met takkelik. Marit die door het. Marit springt hier richting de 15 meter. Wilst Freek wie het springt. En ja, Nou ja, adel verplicht, zullen we maar zeggen. nou ja, keurig. Maar het Ja. springt haar hiermee In de roem finale. in de finale. Ik denk dat zij hier correct om en daarbij de 15 meter, 15 te zien of zij het zal springen. En daarmee En Freya Kramer, dat is toch een Goed. teleurstelling, hè? Want tred je 61 en 2 keer wiet, ja, daarvoor kom je net naar wezen. Nee, en daarmee is er vijfde win. Hij Nou ja. had 1 keer de andere kant hellen, maar ja, daarmee is het echt zijn. En tevens wie verder, dus eigenlijk er maar 60. Ja. Nee, dat wie Net voor verbetering top die. vakbaar. Peter Faber bij de junioren. Peter, die kan gelijk wel loslitten. Zelfs in Burgum hier direct peer stappen extra. Ze krijgt Ronner Wotero. Ik weet niet wat er verloren had, maar in ieder geval had er nou een pas extra. Waardoor dat er eigenlijk alle snelheid wat kwijt is. En eigenlijk bij de insprong al verneemt dat er wel loslitten kan. Marit, ja, 1553. Daar win je vaak wedstrijden bij, hè, maar nu is ze gewoon tweede, want Tessa Kramer, die sprong gewoon 16.06. Ja. En stiet er mij nog steeds 4 op kop. 1553, verder dan ik hier verwachten mag zeggen. Ja, het dan baltjestation. Ja, dat vertekent een beetje, Ja, maar 15 hele meter is nog steeds een beloerd ei, hè? ja, klopt. In de verhouding. Mij draaien een hele klimslag. Ik is neigen hoe ver Ja. die pols het water in zit. Ja, precies. Nou, de Lies leader Brands. van de wedstrijd inderdaad. Die zal nou weten dat het wel lekker gaat, de opluchting weer groot. Dus waar weet kennen nou eigenlijk hoe die 20 meter heen wapperen. En dan wordt die leiderstrui wel weer gevaarlijk, denk ik. Isbrand Galema staat klaar, maar ook Tessa Kramer bij de vrouwen.
Eigenlijk moesten we hier een bordje omheen gehouden kennen. Hè? Wel, waar hij eerst mocht en even wachtje. Ja, dan showen ze straks tegelijk. Het is voor het publiek leuker. Of beide. Voor u is het, voor uw cameraman is het te volgen. Nou, eerst we Jet beginnen Isbrand. met Isbrand. De oren is goed. De insprong hek. Dit liep het erop. Dit liep het erop voor Isbrand Galema. Get er nou jongen. naar de 21 meter. Hij komt erom! Ja, ja. Hij komt erom! Hoppakee. Dit is heel dik. Dit doet me weer denken om zijn persoonlijke record. Ik denk dat er hier een leiderstruit te pakken had. Hij had de Frieske trui weer in de pocket. We zullen eerst even met Tessa Kramer. Tessa maakt het echt een hele Want die goede gaat echt sprong. goed, hè? Die gaat echt Oh, goed! die gaat iets te scheef. Oeh, die Iets te gaat scheef. warm. Die Isbrand, dit liep het erop, Oh. jongen. Jongen, jongen, jongen. Hoe scoort dit in? Ja, ik denk dat dit 21. Ja, 21 zie Zijn je. eerste 21 meter van het seizoen. Jurgen, 21 zie je. Isbrand zijn wedstrijd van jongen. Nou, dan zeiden ze het al. Dit is de ende weer. Polshouder zei, er moest 20-11 springen. Ik zag de Lauwer 21 zien. Echt weer. Nou, dan kan Isbrand wel eens vaker Op voorspellen. bestelling, op bestelling. Hij danst het roer. Zijn broer Hij voorspelde het al dus. feliciteert hem, want die krijgt voor de Frieske trui erbij. Ja, Maar deze andere Frieske trui, ja, die had hem dan net eens geplaatst voor de finale. Wisse Broekstra. 2 wierdsprongen. is er nou dood. En die wil toch mij in dit geweld. Ja, dat doet er. Nou, hij wipt hem de roer. dat maken we nog even meer te dadelijk. Ja, dan Want weer die zondje in zo'n 60. Ja. Is dat wat we zijn van Douwen. Nou, dat wil ik wel eens even zien dan. dit spant erom. Gaan we eindelijk toch een beetje het vuurwerk Ja, wel op zitten te top. wachten. Want het is grote klasse natuurlijk. Ja. Dat je... Het gevoel wie goed zei er. Ja. Dat zei ze bij een jongetje in 80 al. Zat je jongen een 50 van Wisse Ja. Broekstra? Nou, hij heeft het donder al. Ja, Dat is de min. Dat is de min. Dat is gewoon de min. En mij miste de finale. En het is dus het Ja. hele seizoen al zo. Hij is of winnaar. Of hij zit er niet eens in de finale. Nee, het rint of het rint net. Het is zwart of wit. Dus ik hoop maar dat er dat aan mij net NK. En laat het dan maar wit worden. Ja. Ga maar die Maar, 21 zien van Isbrand, jong. Wat een sprong. Rutger Piersma. En Rutger maakt het Wil nog ik een mij hele naar de goeie. finale? Dit liep het echt Rutger heel goed. Piersma, wil ik Get mij naar de hier. finale? Ja, en ja. dit mij naar de finale. Ho, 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 ho. En Rutger maakt het echt een topsprong. Het baltje lijkt nog op de andere plak. Het baltje lijkt nog net goed inderdaad. Maar dit is echt Dit is echt 20 meter. Ja, Rutger. top Rutger. Wat dacht ik wil toch maar even mij naar de finale? Ja, dat weer hè. Het gevoel had even op zijn wacht gelitten, maar Nou, ik denk dat het 20 meter is, denk je niet? dat denk ik ook wel, ja. Wiels was jongen dat Ja, Sigrid dat moet Bok maar wel. hier echt een Ik denk goede het sprong 20. maken. Die telt ik voor het klassement, hè? Dat is ook wel lekker, ja. Die hier nog wat nodig, dus nee, heerlijk. Nou, op naar de finale, succes. 20 meter halve. 20 meter alweer, dat weer eigenlijk wat de polshouder zei in Ja, hè? Isbrand, maar Ja, inderdaad. die had een sprong in de war. Hij had hier in de warwest, ja. Vreemd toeval voor Jonas, hè? We hier net meer toch, maar de wedstrijd is nou toch echt wel losbrutsen. En 3 senioren in de finale vind ik eigenlijk nog wel leuk. Nou ja, op deze manier wel. Als ze zelf hier springen, dan ga je net mee aan nodig. Isbrand 1, Rutger 2 en op dit moment Orne met 1898 te redden. Ja. Nou. Toch nog wat vuurwerk hier in Ja. deze. Had er even een wachtje matten. Maar dit schroeven de kwaliteit behoorlijk omheen. Want Ja. deze 21 meter het zien van Isbrand is pas de derde 21 meter sprong van het hele seizoen. Ja, Ja, de trainer van Isbrand. Jan, Hij hield een lekker gevoel, maar ja, wat haast hij in hem zijn dat er in een loskomt? Nou, we doen dat altijd met z'n tweeën, maar wij winnen in Burgum winnen we al heel tevreden door de loop. Alleen nog die tweede, toen stapte de oer de bad en dat dong zo zeer, dus dat weer sneu. Maar we zijn heeft echt een soort ding goed in.
En we hebben ook zo, dan moest vanuit die heupen tros zwaaien in plaats van de voeten tros zwaaien. Dus en dat pakte nou geweldig uit, jongen. Hij stond er niet een keer stil en hij klom weer. Nou, weer ik ontij, hè, want hij doet er een soort voor. Nou, zijn persoonlijk record had er hier echt lep, dat weer nog verder. Maar dit is zijn eerste van het hele seizoen. Mooi moment. Ja, nou, dat is gewoon prachtig. We wonen heel graag met de FK natuurlijk ik mooi aan. Nou, dan, ik vond dat hij daar heel goed reageerde. Het weer precies wat het weer. De insprong weer net goed. Nou, daar hebben we goed naar Sjoen. En dat dan een week later, dat hij dan dit zien liet, ja, dan ben we wel, daar ben we heel blij mee. En dat ben meer niet denk ik goed springen in, hè? Ja, we hadden er innovatie maar het komt los. Nou, ik zou zeggen, ga zo door jongens, want neem dit mee naar Linschoten. Ja, nou, dan zullen we het derde kennen. Dat zou mooi wezen, hè? Lokmens eerst. Top Jan. Wil je zorgen dat Arend Jan hier eigenlijk zich net plaatst voor de finale? Arend Veenstra. Nee, inderdaad. Nee. Wie het een keer boetensector en maar ja, Wisse springt Santje 59 en zelfs die dan met mij. Nee, dus je moet er wel een grote jongen wezen als je hier in de finale springen wil, hè? Ja, de leider bij de junioren, Rutger, die maakt de pols wegleer voor zijn treddensprong. Want we zijn er haast. Ja, alleen nog Germ kan zich nog in de finale springen. Hè? Sigrid Bokma had het opgered bij de vrouwen. 1488 is het derde plak. En daarmee leert zij dus Marije Rijtsma uit de finale met die 1423. Ja. Inderdaad. Dus hebben we daar een behoorlijk niveau toch nog in die vrouwensgroep. Die had het in de laatste ronde behoorlijk weer opgekrikt. En hebben we nog 2 junioren sprongen te gaan voordat we gaan naar de finale ronde. Ja. Rutger Haanstra er ook onder het pols zetten. Ja, dat houdt in de hand dat broeken ze om de pols op een bepaalde afstand te krijgen. De zweeffase vanuit de loop naar de stokta. Want ja, dat is echt verhoren. De polsen staan er heel tijd verder en verder in het water. Hè? Want Safir hier ze vroeger net nevens mij. Nee, wij hingen ze misschien 20, 30 centimeter uit de hoorn. Maar ja, toen sprong we ook met aluminium. Hè? Dus die boeren zo snel mogelijk vast gaan. Ja. Omdat er oors alle kanten uitzwipte. Nou ja, bij carbon is het een stukje stugger. En dan kan er gewoon een stuk verder staan en dan kan je gewoon... Oh. Het is wel wat voor jongen met al die aanmeldingen, hè? We jaren nou dat bij de junioren... Michiel Zielstra meldde me al als de nummer 2 en dat via de achterdoor komt Wisse Broekstra dus als eerstvolgende in de mogelijkheid om toch nog juniorenfinale te springen. Volgens mij, ja, ik weet niet hoe dat gaat, maar doe je dan gewoon bij om een prijs? Maar is ook nog net plaats. Dus inderdaad. Die kennen hem ook nog plaatsen. We zullen eerst naar Rutger. Jongetje, tredje krijgt. Kennen we daar nog een schepje bovenop de wand? Nee, dit is de 4. En dan wachten we nog op Germ wat hij doet. Maar Isbrand die denkt, ik vind het mooi West voor jongen. Hij had een topsprong maken. En 21 zien. Zil zich sparen wollen denk ik voor de rest. Hij rent nog eens kant op, bevreemd hem straks blijven wat er precies we scoren hem blijven onder de mouwen dadelijk. Onhoorn is. Ik denk dat het echt mij te krijgen had dat hij was die in Burgum toch een behoorlijke klap in de schienbonken en op een jermhaan had met die misstap. En daar had er toch last van gehad. Dat denk ik ook. En het gevoel is nou goed, dus misschien had er ook wel zoiets van dat je in de werk komt, dat had ik bereikt. En maar eerst even de persgelijk te wut staan. Maar ja, daar er nog zit naart in de finale dus. Maar 38. Ja. Wil jij even wat van een statistici? Hoeveel weersprongen hier bij Joert? Plus 24 is 43. 43 weersprongen tot nota. Burgum wie vreselijk zat vol. Hoeveel wie het hij? Bijna 80? 79 weersprongen in Burgum. Nou, in Burgum 79, nou dat redden we net meer op. Jere Joert, zelfs met mij de finale erbij, maar het bent toch een protte weersprongen. Ja, maar we hebben een stuk minder springers natuurlijk als in Burgum. Ja, plus
In deze fase van het seizoen had je nog sprongen maak je wel in het klassement, maak je 4. En maak je klopt. dus wegen. Ja. En dan haal je niks om 7 sprongjes. Dus dan is het risico dat je te wetter gaat groter. Ja. Germ, Terpstra. Ja. Tredde aanstaan op dit stuit is Santje 60 van Douwe Abma. Hij weet al dat Michiel Zielstra hem aanmeld had. En dan zou de tredde aanstaan nou Santje 59 wezen van Westerbroekstra. Daar moet er dus omheen. En dan pleest hij hem automatisch voor de finale. Ja, dus het is nog even de vraag of Wissemai het. Nou ja, dat hing het van Germ af. Ja. Germ kan daar nog verhoring in brengen. En waarom zou er dat net aan? Op zijn tusbatten. Dit liep het. Hij mag een keer rioch Nee, gaan, maar hij maakt een dat keer. redt er net. Hij maakt oerderde punt, maar dat redt er net nee. Verrassend. Nee. Een wiertsprong. 1 keer heel driegen in de stok, maar boeten de sector. En nog een wiertsprong. En dan betekent dat dat wij ons opmeidje kennen voor de finales. En dat betekent bij de Famkes dat er op 1 eindigen is voorlopig Hilde van der Wij. Met tredje 74. Tweede Sanne Boustra met tredje 54. En tredde Emma Klein-Velderman, heel verrassend, met tredje 21. Ja. Bij de vrouwen op 1, 4 op 1, 1606 Tessa Kramer. Tweede Marit van der Wal, 1553. En tredde Sigrid Bokma, dat is ook de top 3 van het klassement, 1488. Bij de jongens op nummer 1, 1677, Auke Jan Hilderda. 2, 1657 van Brent Monsma. En 3, toch Erwin Leffers met 1587. Bij de junioren, nou in elk geval op nummer 1 eindigen Rutger Haastra, een jongetje tredje. Die mag hier direct in de seniorenfinale zitten. Op 2 is eindigen Michiel Zielstra, Santje 22, maar die had hem dus veromlussen van de finale. Tredde Douwe Abma, Santje 60, scoot mij naar de finale. En als het inderdaad zo is dat dan de nummer 4 meidwaan mee, en dan is dat Wesse Broekstra met Santje 59, hebben we direct de finale compleet. De eerste finalist hebben we in acties, jongen. Dat weer Emma Klein-Velderman, maar die verbetert haar net. Dat brengt dus bij de finale van de topklasse. Ja. En voor het eerst Naar dit het seizoen Bronsma. geen 5, maar 3 finalisten. Naar mij weer een rare laatste pas. Ja. En daar toch mist er eigenlijk de vloeiende beweging van de insprong. Hij verneemt het eigenlijk liek al. Ja. Bij de middelste bad staat klaar Erwin Lefferts, de nummer 3 bij de jongens. Die dus die Friese trui kwijtrekken is. Oh, Ja, Monsma. Erwin die Monsma. verneemt het gelijk al. Ja. Steven hoeft nog niks te zitten en hij let al los. Zit er geen moment in deze keer? Nee. Nee, bij de insprong springt er eigenlijk iets te vier. Maar de Omheeg? voeten naar voren en... Wat stijl die- achterover een beetje. Ja, precies. Dus just dat er inderdaad... Hij moet iets meer zijn schouders voorover drukken. Waardoor dat er eigenlijk wat een zwaai krijgt in plaats van dat er... dat zijn lichaamszwietepunt eigenlijk wat... Ja, het meer krijgt mij als neemt. loopt er hem nou zelf achterover, hè? Ja, En je mag het toch stopt eerst in één keer. Er zit geen vloeiende beweging in. die En, massa maar eerst naar voren. maar ja, Claire, dat is makkelijker zijn dan die natuurlijk. Maar Beste stuurlui, hè? ja, ja. Nou, doe best ik trainer, dus doe kerst er wat van zezen. Ja, wils de scoreborden al prachtig mooi skitteren hier in het wetter in Weensum. Wordt het hier al wat skimmeriger. Maakt ze weer eens op voor de tweede finalisten bij de Famkes. En die nummer 2, dat weer Sanne Boustra. Iedere duizend. Zegt dat haar broerke Jorrit Boustra op het NK voor de jeugd keurig een zilveren medaille won. Vliegen hier weer zelfs kampioen. En wat kent Sanne nou zelf? Nou, dat is een degelijke eerste finale sprong. Net verder dan haar tredje 54, denk ik. Die is Nee. correct del zetten. Maar ja, je moet er ook weer even in komen. Hè? Hij krijgt een skoft wachtjematen op de rest. Ja.
Dus, Komen wij bij Arne Galema. Want ja, die mij als tweede onderbak ja, in deze finale. baltje lijkt mooi, 21 te zien. 90 centimeter erbij. En, Mooi richtpunt. Ja, verleden week zaterdag lept het er doorheen, hè? Ja, nou we gaan het zien. Maar Dat dat voelde is ik goed. de eerste keer dit seizoen, hoe de 21. Ja. En dat bleef toch een bijzondere sprong. Eerste finale sprong voor Arne Scheur het lieke Galema. erop, hoor. Nee. Nee. Het is wel krijgt zijn jontje, hè. Net die springt wat en dan bam, Fries record. Maar ja, Claire, Safir ben we nog lang net nou. Dus bij de jongens, Ja, Brent Monsma, hè? naar Brentje, ja. De regerend Fries kampioen, mij dan ook zei ze, sinds verleden week. Hè. Die won er wel een titeltje erbij, ja. Een goeie troswaaien. Dit liep het heel goed te gaan. Oi! Ja, Hij begint om minder te Slag. zien. Isbrand. wilst wij Iesbrand even bij ons roepen? Dan winst misschien wel Joert wel, maar dan springt geen finale, want... Nou, ik hier in Burgum, ik wat naar Pattegiesel. En toen stapte ik op de skans, dus ik mijn voet helemaal hier. Maar ik dacht, het is nou nog droeg het plak. Dus het liet me mooi impact zitten dan. En nou ja, boven dat met 2 dagen ik weer. En ik weet nog wat werk van wat verbouwingjes die het vanuit FK natuurlijk inplanten. Dus wat betonwerk en zo. Dus ik dacht, nou, is alle redenen om Joet even op te haren. En dan kan je naartig nog even, nou, die zie je krijg wat zien en ik denk, nou, die kan finale springen. De week naar Krekkerbink sociaal. Nou ja, verstandig besluit dus. Preventief even rustig aan. Ja, want hier wil ik net, als er niet op een plak is en niet wetter en zo, dat ja, ik denk lid samen even. Nou, Ja, buiten is van mij binnen. Dit wil ik je het even veel en bereiken. Dus dat is dan ik weer zo, nou ja. het helft klassement, hè, deze 21. Ja, gelukkig wel. Nou, ga lekker op een bult zitten. En daarom, Collegiaal die Iesbrand, hè? ja, gunt zien maat Nart, ek een Ja. finale sprongje. Vooruit. Klinkt ook Ken heel die sociaal, jongen, zei ken dat die zo. jongen, ik nog eens even oefenen, maat, ja. Hier, mijn jongen, ja. Nou, we zullen zien wat de laatste ronde ons nog brengt. Ja, want deze 20 meter telt ik mij voor zijn klassement. Toch hij goede zaken. Rutger krijgt. Oeh. Is dit nog verder? Nee. En Rutger springt wie het. Nou, toch een mooie sprong, 20 meter halve. Ja, maar ja, hij weet dat de klap aan afstand een meter verder leidt. Ja. Dus ja, Safir is hij ik nog nooit west in Nee. zijn hele leven. Dus dan mag je echt wel wat dit is weg, voor hè? Rutger sowieso een goede sprong, 20 Ja. halve. Prima zelfs. Zijn tweede sprong ooit. Ja. Dus dat is prima. Nou, ook een Jan Jilderda. Die shot dat Brent Monsma maar 1548 produceerde niet krijgt. Maar al die misslagen. En dus is zijn 16 nog steeds de winnende Ja. afstand. En dat is zijn eerste sprong, hè? Ja, Nee. daarna had er alleen nog maar wie het sprong. Ja, dit Al weer, 3 dit keer. weer niks, nee. Nou, en dan geven we een Sigrid Bokma. Ja, op het nipperke dus in de finale kwam. Ja, wie had er even mis? Dat is Nou, wie op achtergrond, hè? Ja, klopt. Wie Die win, springen al even tegelijk vanzelf. ja. Dus ik kan dus net splitsen. maar hier zeg maar weg. 1488. Ja, 1488. Ja, prima afstand, ja? Ja. Maar pas in haar redder sprong. En daarmee wipte ze dus Marije Rijtsma eruit. Ja. Nou, waar wit. Ik bedoel, zij had ook een persoonlijk record van centimeter en 8 centimeter. Ja. Daar was ze toen destijds Nederlands kampioen mee in Burgum. Vergeet dat niet, het is alweer een periolien, maar zij kent dat dus wel. Maar dat lukt nou net. Nee. In elk geval nog net. Nee.
Ja, aparte springerij, hè. Ik bedoel, nou het de senioren-scores het helemaal niks meer. Nou, dan zullen we focus maar even wat op de junioren-scores drukken. We wisten nou... Nou ja, ik zei het al, hè. Wisse die zit of in de finale en dan wint hij, Ja. of er net in. Ja, Nou, hij zit er net in, maar hij zit er nog toch. Dus Nou, zo zitten ze, dan moet er weg winnen. er viel ze wel omkomen. Ja. Nou ja, hij krijgt al iets beter. Hè? Hij kwam met volle oer. Zandje zo'n 60. Officieel het vierde plakje. Zij is Nart ooit een keer Nederlands kampioen aan. Toen zie je er officieel net in de finale, waar er is nummer 6 daar hekken. Toen weer de 6e, ja klopt, ik weet het. En in toen het won eindschip. Ja. Nou, Saf, maar dit ik viel van Wissen. Een buitenkantje. Ja, dit is bonus. Nou, we zullen het zien. Hij moet wel erop rennen. De dribbel maar eruit. Nee. Nog net in elk geval, maar... En of dat nou is omdat het wat donkerder wordt of dat het de volle snelheid had, in ieder geval is de oog-handcoördinatie bij die insprong even 4 te zieken. En dan, dan ben je al naar de andere kant voordat je er erg in gaat. Het wordt net makkelijker, hè, het skimmerig wordt. Nee, ze hadden gewoon een stekkerkop op pols dat je nog een richtpunt had, maar ja, je ziet toch een donkere achtergrond in. De pols zelf is zwart en daarachter zit natuurlijk de bulten in de joggen. Dus het wordt gewoon wat lastiger inschatten als een volledige sprintdorst. Op de eerste batten is Marit van der Walde aan op de pols te zetten. En dan zie je dat zo'n stokje al een heel eind langer is om die pols vooruit te drukken. Echt de vrouw die in mij in dit geweld. De pols heel tijd verder het water in, verder uit te gaan. Ja, en dan maak je een hele goede loop en een hele goede inzwaai gaan. Om dat ding nog over de derde punten te krijgen. Maar ja, zij kent dat, hè? Ja, nee, zeker. Dat is een van de besten. En er zit echt weer een top op, dus ze is nog wel wat van plan. Ik denk dat ze bij de maximum lengte had, of net? Nou ja, het liep er wel op. Tredje 24. Nou ja. Dat is het maximum. Die keert mooi aan die kant uit. Ja. Nou. En Vlinder Week in Weesum, hier zit de haan al in die top. Daar komt ze met onder in. Dit liep het net heel raar te gaan. Ken hij het hem? Nee. Nee, maar het is wie het. Nou. Ik denk nou één keer haar sprong. Ja, de windafstand is nog steeds van Tessa. Oh. Maar het is er ook voor Fionne Satisje en Kleermai. Ja, die meldt zich al? Dat meen ik, dat Johannes zei het, maar... Nee. Ze lieken echt bij de insprong een beetje te knikken. Als in dat ze net lekker uitkwamen. Dan krijg je, onderrij wat een klap. En... Wij zijn eerlijk, wat zit er nou op het spul? Doe Kist nog een dijtitel winnen. Ja. Die had ze al honderden. Ja, klopt. Klassement telt net meer in de finale. Van het klassement kun je er niks meer bijspringen. Nee. Dus wees maar verstandig. Ja. Douwe, Abma. Oh, Douwe had even een mindere sprong. Nee, ik denk dat we opzetten moeten, want het wordt donkerder en donkerder. Dit is al de derde sprong die bij de insprong wat misgaat. Op beeld zoals het net echt, dan liep het nog licht te zwatten uit. Maar dat is een hele goede cameraman. Dat is de camera, ja. Die doet altijd even gain up. En dan zie je thuis alles, maar wij maar hier haast de zaklampen bij. De bouwlampen erop, ja, hè? dat valt echt wel op mij, maar voor de topsprong wordt het al wat reger, ja. Ja, dat was nou jonge heren. Ja. Wils wijs jongen dat Rutger Haanster alvast zijn pols klaar zet voor zijn eerste finale sprong. En ik denk dat Tessa eerst gaat springen. Zij staat tenminste als eerste klaar. 16.06 is nog steeds de vierste afstand van de dive voor haar.
Eerste sprong lieke zo makkelijk te gaan in 16.04. Wat er als soerst verwacht je dat er haast nog wel er een tikje verder zit en samen een meter bij komt. Maar dat mat alle dan maar even. Had een wat lietser topje op de pols dan Marit. Maar als ze daar bovenin komt, dan springt ze ook al richting de zandje een heel 18. Ze krijgt achter de vlag natuurlijk. Goed, Tessa mij een toploop. Dit ligt het heel goed. En dan staat die pols de 4 en dan moet ze loslaten. Ja. Een goede loop in sprong. Maar ja, als dat dan klopt, dan wil de pols nog wat de 4 staan. Wil wie nog naar de eerste finale sprong van Rutger joggen. Dit ligt het heel goed voor Rutger. Maar ja, gaat iets te 4 naar links en liet de sprong eigenlijk rennen. Dus wij jaren dat Douwe zich echt aanmeldt voor zijn tweede finale sprong. Miste krijgt ook al de pols. Ziet lekker in de wedstrijd. En nou ja, wil misschien geen risico's rennen voor onkomende weken. De laatste ronde. Ja, het wordt ook tijd dat we hier afsluiten, want het lucht gaat starig gewoon uit. Ja. Nou, zullen we nou wat voor je kennen, Hannes? Nou, ik ben wel benijd eigenlijk naar Nart sprong, maar... Ja, Nou ja, Nart goed. die had de laatste sprong, de insprong nog net lekker te pakken. En ja, vaak is het wel zo, als Nart één keer de loop, als hij goed zit en hij had de eerste sprong goed, dan kan je ervan uitgaan dat Nart uitbouwt. Ik zag hem echt nou nog wel, als er één keer een beetje, inderdaad, hij doet de knibbels al omhoog. Als er die laatste stappen trokken zetten, dan zoek Nart ik nog wel 4 in Fiona. Daar zit er verder wel recht in, maar ja. Nou ja, hij had hier natuurlijk nog altijd zijn persoonlijke record staan, in wezen. Ja, dus de schongers leidt hem wel, maar er zit een liets knikje in, liek het soms, waardoor dat het, ja. Toch weet je vaak 4 sprong. Ja, zeker. Dus dat hoeft net een hele grote belemmering te klopt, wezen. zo net, Maar nee. Nou, laten we hopen dat er nou laatste kans van Nart Bronsma. de loop. Eerst een stuk beter. Dit wie wilde een Nee. betere loop, maar dan is de insprongen net en dan, nou, wit Nart het eigenlijk net een topwedstrijd. De tweede finalist, maar in de ranglist de nummer 4. Ja. En dan kennen alleen nog Arne Galema en Rutger Piersma nog een onvoldaan op die eerste sprong van Isbrand Galema. Ja, die loopt wel geen finale, maar voorlopig is die tijdtitel gewoon voor hem. Erwin Lefferts bij de jongens zocht even naar rechts, want daar staat Ekkelkleer Emma Klein-Velderman. Even aanpraten wat eerst gaat. Ik denk Erwin, daar komt er onder. kan die nog één keer dan vlammen? Nee, Erwin had inderdaad wel een knikje in de insprong en had eigenlijk een kopie van zijn eerste sprong, die wie ik wie het. Nee, die moet maar even niet rusten. Mandy op Nijbeziekje. Niet heidenskip. Nou, Emma krijgt op zich wel een knappe sprong, 12,81. Get nou wie het. Nou, ik denk dat het voor haar al heel knap is, hè? Dat zij in ze het had geweld een van de goeie, Famkes gewoon op het podium eindigt. Ja, ze had een goede wedstrijd sprongen in de finale op zich. Ik nog steeds een 12,81 is voor. Ze had het Nederlands record als ze eruit hebt. Daarom. Ja. Ja. Dat kan er net al te volle zijn. Nee. Dus voor haar een prima tweede plak hier bij de Famkes. Arne Galema. Ja, had vanzelf zijn tweelingbroer Isbrand al even gefeliciteerd met die 21 meter sprong. Zal ik wel even aanpraten, had ik eerst aan van mij die Friese trui waar we mee krijgen. Ja. Ze binnen het hele seizoen eigenlijk al wat ontwikkelingen, hè? Ja. Dan Isbrand en dan Arne weer. En... Dus ik ben benieuwd hoe dat Menje Jon in het heidenschap gaat. Dat zal dan wel even een wedstrijdje worden. Ja, dat wordt nog wel even leuk. Interessant.
Dochter Anouska. Dochter Anouska die zit op een Die voorste rang. Omke Isbrand. Nou, allemaal. Mij de honger in. Kan die hier het spul nog op een kop zetten in wezen? Mij een rjochte troswaai. Ja, dit spant erom, maar deze pols gaat te dit ver wordt een naar bommetje. achteren. Ja. Nee. Helaas. Onder die baltek. Nou, zijn dochter moet erom genezen. Die zit aan de kant. Naast Omke Isbrand. Hij die kist met me, ja. Ja. Nou, de regerend Fries kampioensjongen nog Brent Monsma, de enige die eigenlijk ook Jan nog van zijn dijtitel ook kan halen. Dit leek het op zich wel heel goed te gaan. En Komt nou, dit verder? Ja, dit is verder. Nou, ja! Nou, die achterste hond. Ja, nou. daar is het, die jermtak en die tekende er correct achter. Ik ben benijd. Ik zeg een handje naar achter. Ja, en ik ben dat... benijd waar Thijs het stokje daar zet. Oeh. Nee, Thijs had hem zien. Ja, nee. Terecht. Ja. Helaas voor hem, want hij weer met lief verder, maar net met een hand. Nee, het is, ja, dat binnen het jure centimeters Maar dan. ik leren, hè? Alles maar naar voren rollen, Ja. net naar achteren. Ja, jammer. Maar goed, weten we eigenlijk dat Auke Jan Jilder daar met 16 deze dijtitel pakt. Nee, volgens mij zijn 8e al van dit seizoen. Ja, ik snij in. 4 waren de meeste van alle jongens. Vooral aan het begin van het seizoen eigenlijk een heel soort, toch? Ja, ja. Maar ja, dat zei ik. Hij springt altijd 4 in de finales. Ja. Nou. Dus qua klassement die hij gewoon te redden, of vierde zelfs. Nou, laten we hopen dat er nou nog verder dan die 16 gaat. Nog een beetje vuurwerk hier in donker. De laatste senior die we jong in actie zien kennen is Rutger Piersma. Die maakt een heel dik persoonlijk record springen om je de duiltitel voor de jongens van Isbrand Galema te kapen. En dan moet er een protte goed gaan. We zullen het zien. De onren is in ieder geval goed. De insprong ook. En dan zit die stak op zich net heel raar, maar nee, dan houdt het op. Maar hij is zelf tevreden wezen, jongen, want hij neemt 20 meter alweer mee naar het klassement. En Isbrand Galema, die wint hier de dijtitel met zijn beste seizoensprestatie van 21 meter en 10 centimeter. En het leidershirt, hè? Ja. De dijtitel en het leidershirt. Nou, hoe mooi wordt het, hè? Wils er even aanpraat wordt waar nou als eerst zal springen. Ja. Wordt het Hilde van der Wij of wordt het ook Jan Jelderda? Ook Jan Jelderda. Is al jongenskampioen, had de duidtitel al, verbetert hem net. Maar kan we omzien op een goede wedstrijd. Die het voort in zijn allereerste sprong al. Ja. 16 En hij liet het wel de vorm mee te nemen naar het Nederlands kampioenschap. Hilde van der Wij. Winnares bij de Famkes, Joet. En dit liep het heel goed, maar nee. Ze gaat weer uitkoers. Het bloed bij 3 meter 74, maar het is een prachtige dijtitel voor de jonge dame uit Sint-Jabek. Zij wint hier bij de Famkes met 3 74. Ja. Dan hebben we nog 3 vrouwen en nog 2. Ja, Marit van der Wal had er aangemeld inderdaad. En nog 2 junioren, want Douwe Abma en Michiel Zielstra hebben aangemeld. En dan gaat het eraf. Dus had Wisse Broekstra nog heel even gestiet om voor donker 4 te springen. Nou, het is al donker. Hoe zien we ons nachtje? Nou, dan begint het hard op het liedje. Ja. Daar heen je mail af bij volgens mij. Ja. Ja, op een gegeven moment dan is het maar dat ik gewoon clear wezen. Want het risico op blessures wordt nou echt een stuk groter. Hè. Dus just die stak volle minder. Doe komt er wel op met een goede, flinke sprint op houden. Ja. Ja. Een mooi product is er, Buus. De heidenskipsters.
Van der Wal en Haanstra. Nou meer backup. Het is al je backup hier, joh. Nou weer backup. Nou weer backup. Alleen maar backup. Ik wil wel dat er wat meer zinnig vraag uitkomt. Voor de rest vind ik het wel mooi, hè? Nou, ik ga een tip voor je. Ik ga een tip voor jou die wons mij. Jo, Gerrit Wolt, is het voor u zeg heeste tijd om aan te ronden. Maar er zijn nog 2 sprongen. Get wist er nou wat van, Ries? Even een voorspelling. Get wist er nou wat van? Of, Ja, zeker. of Wisten Sigrid? die maakt er een mooie sprong van. Want zwier omstandigheden en zat hij zijn loop heeft, denk ik dat er wel kans maakt. Want hij gaat op het einde versnellen. En dan focust hij goed op de stok. Dus ik denk dat het goed goed een komt. jongetje tredje, hè? Dat kan samen, dat kan wissen. dat is exact. Wordt spannend. We gaan het zien, door in. Laatste finale sprong van Wisse Broekstra. En dat wordt een plons. Nee. Nou, eigenlijk weer direct vierde, hè? Dus Ja, normaal altijd nee, de finale het helle, dan wordt het echt niks. Nee, dan is het Maar hij breekt echt mijn traditie, want als er in de finale zit, wonder altijd. Ja. Maar nu even niet. Nou, dan hebben we alleen nog Rutger nog hoor. Sigrid. Sigrid doet, nee, doet dat net. En daarmee weten we eigenlijk dat Tessa Kramer nou met haar 16 meter 6 in haar eerste sprong gewoon de die-winning pakt. Ja. En datzelfde geldt Is het dan verstandig dat ze nog springt? Ja, wat is verstandig? Zoals Nou je kan, ja. Is het verstandig om Nee. bij zo'n donkere lucht Nee. nog te springen? Ik weet het niet. Het is lastig vanuit de Union's kant natuurlijk om te zien, want wie show je rekken in het licht van het scorenboot. En als het zo wat shows, dan denkst ja, dood Volgens mij rent Rutger Haanstra echt voort. Rutger die vindt het echt zat de sham wel best. En ik jou hem gelijk. En Hij is nou nog heel. Op dit moment zit de lichten voor Tessa nog op reed. Ik weet niet of dat expres is of dat de TC besloten had om het hierbij te litten. Maar in ieder geval, nee, ze leert het naar terug in. Nou ja, waar weet. Je zult wel leveren, je zal je meter springen. Nou. Dat had ze nog nooit in, dus... Nou ja, doe dan ik maar Dan maar vandaag is 18 dat we dat al bezig binnen. Nou, eerst mijn zandje net. Het vervelende is net in je shirt. Nee. Nee, deze tijd van het jaar, eind augustus, dan moet je eigenlijk die jongenswedstrijden er flat doorheen draaien. En het liefst eigenlijk alleen nog maar wedstrijden op media. Ja, ze beginnen al een jaar eerder dan de rest van het seizoen. Het begint nou om 11 zo'n, maar dan juist ondanks alle aanmeldingen dat we alsnog hier nou in het donker springen. Dat weet ze nou dus alvast van Mendje in het heidenskip. Ja. Want ja, maar dit lucht is die finale haast al net meer te doen. Nou, het is natuurlijk ook... En ik kan het ook moeilijk zeggen op Mendje van nou komen alleen maar om 6 uur. Ja, maar dat komt ook omdat we van hen hier wel dit nou ongeveer het NK. Hè? We rennen nou een week later in dat opzicht. Ten opzichte van pak een beetje zien hier waarom. Ja, zeker. Maar dat had dus ook een reden. Ja. Nou, waar weet. De laatste sprong van de wedstrijd. Zal ik wel denken, ik spring op zich lekker, Joert. En dat is ik zo. Tessa Kramer. Ja. Had haar leiderstruipositie verstevigen, Joert. Echt noffelijk. Maar ja, zij had nog geen centimeter achter haar namen. Nou ja, dit en dat is ben... een kons. En dit liep het heel goed te geven voor Tessa. Nee. Zonde. Nou. Maar ze wint wel. Ze wint wel, ja. Maar 16 meter 6. En daarmee komt er een eind aan de laatste reguliere FLB-wedstrijd van dit seizoen. Jerry Weensum, mooie winners. Maar Isbrand Galema, 21 meter 10. Zijn fieste van het seizoen. Bij de junioren Rutger Haanstra, Joontje Tredje, echt prima. Bij de jongens, ook Jan Hilda, 16 winnaar. Hilde van der Wij. Die wint bij de Famkes met 13,74. En Tessa Kramer, die wint bij de vrouwen met 16 meter 6. Hannes Carion, tegen dank voor de bijdrage. Manje Jonne, de laatste FLB-wedstrijd, de laatste wedstrijd voor het NK. Wat mij we daar nog van verwachten, denk je? Vuurwerk.
Vuurwerk, knal in het heidenschip. Even een keer iedereen die wil zich nog plaatsen of nog even een lekkere afstand als afsluiter van het seizoendeel zetten. Dus ik verwacht er nog wel wat van. Mooi. Nou, dit weer echt uw ene laatste livestream. Uw laatste livestream. Die kennen jou zien. Takkenwikke sneun. Takkenwikke zaterdag 3 september vanaf 12 uur. Het Nederlands kampioenschap in Linschoten. Graag ontdaan.